believe it. No need for reason, trust a good name. We're all the climate. Oh ja, precies. Sorry. Ooh, you got me cornered. Got me bathing in black water. No way to get out from under. Push and hold me down a little longer. I'm a prisoner in your black water. Mag ik toetsen op de monitor? De piano? Like a puppy, stumbled on this rocky feeling. Oh, you got me leashed on your kite. You fly me higher, then you pull me right down to the ground. The water climbing higher to lock me in. You got me cornered, you got me bathing in black water. No way to get out from under. Push and hold me down a little longer. Hey, hey, hey. Heb je een beetje galmen op de monitor? Ooh, yeah, yeah. The water was rising. The water climbing higher. The water was climbing higher. Get out from under, push and hold me down a little longer. I'm a prisoner in your black water, baby, yeah, yeah. Bathing in black water. There's no way to get out from under the skin of your. Jongens, kun je stoppen? 2 seconden, stoppen. Mag ik een beetje piano op de monitor? De vleugel. Kun jij ook je toets even checken? Oh. Misschien kunnen we een stukje Sing Me Home doen dan, want die doe jij met vleugel. Ja, het is wel erg hard hoor. Maar dat komt ook omdat ik heb, nou ja, nu heb ik wel piano. Wil je nog een soort spelen, Jas? Oh, sorry. Anders doen we even Sing Me Home. Stukje. Sing me home, hey. Green grass. Oh, dit is wel erg veel hoor. Galm. Green grass is waiting on the edge of my dreams. Ik heb nog geen piano. He'll let you believe. Keep on walking, he said. The man with a plan. But a plan is one without peace, yeah. When all is said and done, and your days grow old, unwrap your heart from the grip of your souls. Ask all your friends if there's ever a time. Then please sing me home, la la la. Sing me home. Let the notes of this song whisper your name. Hear the words and stories. Dankjewel. Bring you hope and sing along to courage and faith. Hear the sound of the victory bells, yeah. When all is said and done, and your days grow old, unwrap your heart from the grip of your swords. Martijn, mag ik toch iets meer zang? Martijn? Ja.
hey, hey. Een klein tikje meer galm als het kan, de zang. Een klein tikje meer, ja. Heb je een heel klein beetje gitaar? Want die komt nu alleen maar daar vandaan. Dat is een beetje gek. En er mag nog wel iets meer piano. Zet die piano maar bij mij, Martijn. Pak mij het accentje maar. Ik heb niks over de monitor, dus. Ja, Jasper, kunnen we dat mee doen? De keyboardtesten? Oh, ja. Nou, nee, valt wel mee. Hey, hey. When all is said. Nee, het is wel goed zo. Laat eerst maar staan. Er gebeurt van alles qua loops en dingen. Ik tel al in principe, dan speel je van de top maar. Ja, van wat op zuiden speel je, dan komen we er wel achter.
zonder de klik gedaan. Ja, die krijg je sowieso niet. Oh, oké. Oké. Prima. Ja. Ook niet heel hard hoor. Willem, nee, hou me dan net niet in. Jongens, sparen. Spuien. Is dit mijn playback microfoon? Geen idee. Wij willen nothing more than to play this song. But it's not happening. I don't know why. Why are we not playing? Because something is not attached or the There we thingies. go. Such thing. I have to rumble a little bit on the low notes. Yes. Ja, oké, maar dat is onnodig. Begin. Ja, maar we moeten even wachten. Gaat in dit. Toen Hercules even. Ja, ik weet niet. Kan niet? Dit kan echt niet. Heard of a man, one against the world. Have you heard of a man that turned gravel into pearls? You say there's no such thing as legends and dreams. Oh, there ain't no such thing to go from servant to queen. But I need you to believe. I need you to believe. If your clouds are made of stone, I would still build my home on the ruins of your rain. So let it pour, let the rocks come down. I will hold you in my arms. If you let me be, if you let me be Hercules. If you let me be, if you let me be Hercules, can be the one to change your black into bright. Oh, let me be the one and be a phenomenal giant. But I need you to believe. Jongens, we zitten met die loop aan de hand. Die klinkt heel raar. If your clouds are made of stone, I would still build my home on the ruins of. Hebben wij al een loop op de monitor? Maar er loopt nog helemaal geen loop. Er wordt nog niks. Nee, ik hoor hem wel. Ja. Ja. Dat is vrij cruciaal. Ja, maar dan moet je eerst goed. Dat is kanaal 3 en 4. Die loopt. Ik hoor hier ook de klik. Het is zo vals. Dat was net ook zo.
zacht. Oh, wacht eens eventjes. Wat zou kunnen? Ik moet hem heel even opprikken. Kun je hem even uitzetten? Ja, hij is... Martijn? Het kan hier wel eens liggen. Ik weet niet dat keer En kan jij, Martijn, kan jij ook de toetsen, deze toetsen iets zachter zetten hiervoor? Stel je voor dat het niet, dat ziet er zo dom uit. Hoe moet hij er zijn? It's legends and dreams. To go from servant to queen. But I need you to believe. Well, I need you to believe. If your clouds are made of stone, I would still build my home on the ruins of your rain. De eerste keer zit hij er net in. Het was bij Your Rain. But the rocks come down, I will hold you in my Even aan het begin. Mogen wij nog een beetje meer loop? Beetje meer loop? En Jasper heeft nog geen monitor. Hij heeft wel een monitor, maar geen geluid. En Peter? Wat bedoel je? Überhaupt niet? En Peters monitor ook niet? zijn een beetje from hell, hè? Nou, dat dacht ik niet. Dacht ik niet. We zijn hier al hartstikke lang hoor. Dan missen we Peter van der Zwaar zijn hoofd nog. Ja. België. Je belt even. Column. Di mij een quattro formaggi. Stagione. Quattro formaggi stagione controllata. Sebastiano, quattro stagioni. Deze act. Jammer. Mijn aandacht heeft. Ja, maar de rest dus net. Dus what's it for? Het was unaniem wezen. Jongens. Succes, Jan. Have you heard of a man? One against the world. Have you heard of a man? To turn gravel into pearls. Jongens, die loop heeft een soort volumeverschil. Hoe kan dat? Legends and dreams. Ah. Oké, dan weten we dat. To go from servant to queen. But I need you to believe.
Hercules. If you let me be, if you let me be a Hercules, I could be the one to change your blackness to white. Let me be the one and be a phenomenal giant. But I need you to believe. If your clouds are made of stone, I would still build my home on the ruins of your rain. Let it pour, let the rocks come down. I would hold you in my arms. If you let me be Hercules, you can spend your life in some way to call your own. No one to come home. You can't stand up straight. You've been overcast with hate and live alone. If your clouds are made of stone. Heb jij al een monitor? Oké. Like a Hercules. Mag die loop wat zachter hier op de monitor? Want die is echt keihard. Ja, we hebben hem eigen boekleer. Oh, oké. Ja. We draaien nog een clip of zo. Ja, prima. Op Elske, op Polo, staat hij ook. Dus dan moet ik mijn vernoemen niet aan. Hij speelt hem wel akoestisch mee, dat is wel mooier dan elektrisch. Alles op hetzelfde niveau. Maar die technisch ook, de gitaren, de koortjes en alles. De percussie. Hoe kan dat dan? Omdat alles terug moet worden gebracht op 2 lijnen. Dat alles op 2 lijntjes moet binnenkomen. De stuur gebruikt niet meer 11. Dus dat, wat doen we net anders dan altijd? 11 lijnen. Met, 6 lijnen voor de tracks, 4 nog voor dit. Ja. Ja, dat kunnen we. Er zit nu een soort mixje waarbij alles even hard is. Ja, dat weet ik. Dat is een mixje die maken. Wheelchair groupie, ja, oké. Nee, want het komt allemaal op 6 lijnen binnen en dat komt over de monitor. Want ik heb de index. Maar hoe is het op de radio straks dan? Weet ik niet. Te hard. De balans zal niet klikken. Ja, de Jostie band hoor. Hoppa. Kunnen jullie Gerard en Compleertjes posities innemen? Jij daar ook? Ja, is goed. Wat is dit voor bron? Van hier. Moeten we het ompakken? Ik denk aan deze kant of niet? Kom je er eens weer in, hè? Oh. Ja. Maar bezorgd dan. Ik heb hier een ding vol hè, daar met die... Ja, liever akoestisch. Ja, zit er niet in. Sorry. Nee? We doen even 1 akoestisch en 1 via die eigen. Kan dat?
Ik heb alleen maar akoestisch. Dus. Dan is het verhaal vrij duidelijk, hè? Ja, oké. Dat is een gitaar, jongens. Waar is Gerrit gitaar? Zit op de bank. Mag ik hier voor, Gerrit? Wat ik bedoel? Ja, ik neem maar van mij. Nee, ik heb al iets aan. Dat lied dan? Ja, dat schiet. Dat is mooi. Ik zing De rest zingt iedereen. hoop dat hij niet gaat doen. Voor het zingen bedoel je? Ja. Noah. Dus die stok in pakken, maar die kan alles tussen. Maar even net. Ja. Koffie en bed spelen? Ja? Ik kan het wel even doen. Laat me gewoon spelen. Dus ik wil even een beetje inzingen. One. Lukt dat? Koffie en bed. Koffie in bed? Ja? Thee, Maar wat zit er nu vooral koffie buiten bed. Ja? One, two, one, two, three, four. How'd you like your coffee in bed this morning? How'd you like some sugary cup? Fluff up the pillow, pull up the covers. How'd you like you never get up? We can unplug the telephone, honey. Never turn the radio on. How'd you like your coffee in bed this morning? All morning long. I don't want to hear the babbling of the radio telling us to meet the greet at dawn. I don't want the sunlight peek like the curtain saying time to get the real face on. It wouldn't be crazy to feel a little lazy when lying in bed with you. It's not surprising that the temperature's rising, so honey, here's what we'll do. How'd you like your coffee in bed this morning? How'd you like some sugar in your cup? We'll fluff up the pillow, pull up the covers. How'd you like you never get up? We can unplug the telephone, honey, never turn the radio on. How'd you like your coffee in bed this morning, all morning long? Yeah, like some fiddle playing. Would you like a cup of coffee? Yeah, I know you like it hot. It's the best in town. We can drink it all down. We can always make another pot. Oh, how'd you like your coffee in bed this morning? How'd you like some sugar in your cup? Fluff up the pillow, pull up the covers. How'd you like you never get up? We can unplug the telephone, honey, never turn the radio on. How'd you like your coffee in bed this morning? All morning, all morning, all morning long. Zo, nou. Even een stukje Sylvie. Hoe zitten jullie met zang? Je moet iets te laag voor jou, denk ik. Ja. Wat is dit voor een enorme bron? Moet ik dit al doen? Geen idee. Ja. Deze versterker. Ik denk een beer. Ja, zullen we zang even proberen? Anders doen we hem helemaal, ik weet niet hoeveel tijd we hebben. Nou, kan wel.
Deden we eerste couplet deden we direct mee, hè? Ja? Hadden we het niet afgesproken? Nee, dacht ik niet. Ja. Nee, volgens mij ook Dacht niet. je ook? Ja. Oké, doen we niet. Bring me little water, Sylvie. Bring me little water now. Bring me little water, Sylvie. Every little once in a while, let me tell you. Bring me little water, Sylvie. Bring me little water now. Bring me little water, Sylvie. Every little once in a while. Can't you hear me coming? Can't you hear me now? I'm in a little bit of water. Every little once in a while. Oh, bring it in a bucket, Sylvie. Bring it in a bucket now. Bring it in a bucket, Sylvie. Every little once in a while. Oh, Sylvie, come a-running with a bucket in her hand. She said, I will bring you water fast as I can. Can't you see me coming? Can't you see me now? We kunnen het eerste nummer wel even doen. Ja, dan wel even een zongmicrofoon. Dat is jong. Ja, dat moet ook. Ja, oh ja. Doen we de Battle of the Sexes. Ik heb wel raar, maar daar volgens mij is hierbij staan. Of we kunnen ook dingen doen. Hoe heet die? Pardon. Oh ja. Ja. De Battle of the Sexes. Ja, de beste. Ja, de battle. Dat stond zo strak. Back in the Garden of Eden, that never needed weeding, Adam made himself a new straw hat, but all that he was wearing, Eve just sat there staring, saying, Adam, you can go out dressed like that. And that did it, blam to blam, that's when all the fun began. That's the day when all the men and women went to war. Now the battle of the sexes runs from Babylon to Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. Well, Antony, the mighty Roman, Cleopatra's hair was coming. She knew he was no mental acrobat, but he was a great romancer. But he never should have answered if she asked him, does my dick feel fat? And that did it, blam to blam, that's when all the fun began. That's the day when all the men and women went to war. Now the battle of the sexes run from Babylon to Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. And Delilah said to Samson, you're so tall and sweet and handsome. Dankjewel. Dankjewel. Mooi. Ben jij er niks? Ik wil net. Martijn nog even met de monitor. Ik heb iets. Dan maar even. Zet Martijn hem heen. Ja, het is wel even. Even de poeder met. Neem toe maar. Kijk in de kom maar. Ik jij helemaal niet. Ja, wij horen alleen Gerritsen zelf. Ik hoor alleen Gerritsen. Ja, we beginnen. Ja, dit is het volgende nummer. Dus is een hit. If the kids are hungry, but there's nothing to eat. Dat is in de verkeerde toonsoort te leeuwen. Ja. Wat is dit? Snap er niks van. If the kids are hungry, but there's nothing to eat.
if the baby has a fever and there is no heat, if they're living in a Chevy as the world walks by, if the poor don't matter, then neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor don't matter, then neither do I. If they're living in cardboard or a packing case, if they're gone by morning and they leave no trace, if nobody wonders if they live or they die, if the poor don't matter, then neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor don't matter, then neither do I. Push them back, sweep them out, anything to keep them out, keep them really branded out, standing with their hands out, knocking at the baggage, radio talking hate, wrong here, strong here, no they don't belong here. My house, my car, living like a rock star, caviar, wet bar, bought another Jaguar, get it on payday, now it's time to play day, trouble not to think about, not to make us think about. Chase them away, we're gonna see them again, boys, on the judgment day. We're gonna see them again, boys, on the day we die. If the poor don't matter, neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor don't matter, then neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor don't matter, then neither do I. Zo wat. In heel fjouwer, maar je zit gewoon in het eerste jaar Ja, oké. Ja, je moet al lekker spelen. Ja. Dit keer 16 bloeien eerst? Ja, dit heb ik meteen. Je bent aan het eerst door de beurt. Ik bloei hem gewoon zitten. Ja, doe maar gewoon zitten. Ja. Maar daar ja, ik zeg maar niet. Ja. Hij wordt een minuut zo'n 8 op. Ja, dat is goed. En door het eerste jaar moet lekker meer, dan hoor je net de wisseling. Ja, perfect. Zo klinkt het ook mooi. Mooi. Ja, maar jij hoort dus ook. Dat zijn moeten moeten staan. Ik zal even. Ja, dan ga je even beroemd. Ja. Maar moet je langs. Zal een glasje water hebben? Zal ik jou... Gewoon. Geen bubbels.
mee, hè? Dus moeten we even... Het tempo zo klein zo, hè? Met koffie. Nee, van net zo. Ja, klopt. Ik heb een losse precept gemaakt. Hier staat niks op. Ja, maar ja, dat is toch... Het zit op dat moment in die mood. En, Ja, dat snap ik. ja, ik zal proberen om het te doen. Jongens, we gaan even soundchecken. Dus deze mensen hebben even concentratie en stilte nodig. We houden zo middag stil. Wat heb ik gedaan? Oei, sorry. Het was niet Maar ik ben nooit rustig aan. Dat is wel lekker, daar staat zelfs een zin in.
Dat is goed hoor. Ja. Wat is dat? Nou, hij heeft er wel een. Maar... Zo zwart, maar daar was jij als een sterrengat, als een zonnemaan. Dat zou weer toch kom jij daarbij, kom er heen, de aarde erbij. Je bent geen idee, wat jij met me deed, stralend te fel. Als een komeet, als een komeet. Ja, is goed zo. Ja, volgens mij is het zo. Is veel makkelijker, ja. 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 Altijd. Hallo, hallo. Ben ik in beeld zo? Test, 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 test. Hallo, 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 hallo. Ik hoor mezelf wel op retour. Dadadada. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij een nagenaaie oorlevering van Noorderwind Live. Leuk dat je erbij bent. 3 uur lang muzikaal feestje vieren, want dat is namelijk weer de bedoeling. Zo wordt elke vrede mikje door. Met leuke mensen achter en voor de bar. Mijn muzikanten uit alle Wienstreken. Ik introduceer ze straks wel even, maar ik ga eerst even naar de bar. En daar zit Anneke de Vreese en die is van E-Special Care. Ze ben je al eens een paar keer West mij een groepje. Ja, maar het is een cliënten eigenlijk, hè? Ja, klopt. Ja. Hoe is het? Ja, prima. Ja, we willen weer gezellig. Leuk. 2016 helemaal weer helemaal fris en Zeker. Ja, we willen weer klaar voor. waar is mijn naam? Ik ben Theo, kom uit Jouren en ben 20 jaar. En waar bist u? Ik ben Matthias en ik kom uit Franeker en ik ben 16. Oké. Ze hebben onderdeel van een gruttere groep bij je? Ja, klopt. Ja, we hebben hier begeleiding bij vrije tijd en werk. En dat doen we vanuit Sportscala, Sportcentrum Omnia uit Snits. En ja, sporten, nog gewoon heel soort theater, doen ze bootcamp, van alles. Ja. Sportief, ja. Ja. Bij Martin Joert wordt improviseren, daar gaan mensen natuurlijk geen les van. We zoeken nog een soort warming-up ronde doen, maar geef je die even verschonen letter in het programma? Ja, wij zijn heel flexibel, dus dat komt helemaal goed. Ja. Jongens, show even om je schouder. Hij menig idee waar daar hing het, die foto daar? Ik weet niet wie het is, maar zijn kapsel zit wel goed. Ja. Nou, verleden weekend hier wij natuurlijk helaas vanwege het versterken van Lemmy van Motorhead, dat hij ja, in de eregalerij kwam. En ja, van de week had al je mij kregen David Bowie. Ik denk, ik ging hem erbij. Hij shot Joert uw schouder mij naar dit programma. Het is toch een muziekprogramma. Hij wordt 69, een muzikale held. Helaas, hij is niet meer. Anneke, leuk dat je best. En doe eens drinken en schenken en kom ze nou naar bij hem. En hier laat ik nog wat lekkers. Ja, we hebben wat lekkers, man. Ja, ja. Wat is dit? Wat voor koekjes ben dit? Ja, dit zijn gezonde muesli-repen. Die hebben mijn cliënten van de week maken. Juster, voor je. Dus dat gaan we uitdelen straks. Ja. Goed, ik kom bij hem.
Publiek in de studio, dit zal je volgen via omroepfriesland.nl. Internet natuurlijk, ik via je eigen app. Je kunt de televisie ontwaan of lekker de radio van een mikje. En de meeste in ieder geval een noffelijke en een hele gezellige mikje van. Ik ben de eerste muzikale gasten. En ik moet eerst nog even naar het midden, dat is een beetje ingewikkeld voor mij. Gerard Nijborg, hoi. Ha, goeie. Je zit in een karre. Ja, ik zit in een karre, ja. Wat is er gebeurd? Nou, even Maxime Hartman-achtig. Ja? Ja? Kriesvakantie, Ardennen, ruïne, uitgeleden, ban van de pezen van de kniebrutsen, ziekenhuis, rolstoel en krukken. Dat weer het. Revalideren nou? Ja, ik moet revalideren. Ja, ik ben druk bezig, maar ja, het is net fijn. Ik ben een jelle uur tot 3 kwartier onderwijs. Maar kies wel spelen dus? Ja, natuurlijk. Ja, ik kan geen auto rijden, maar goed, ik heb wel spelen. Of best bracht? Ik ben bracht, ja. Algo die heeft me bracht. Ja, ik ben afhankelijk van de orde en dat is dat mag ik leren, hè? Ja. Uit Hoorn, hè? Ja, dat gaat heel makkelijk, ja. Goed joh, stel even Gerard & Company voor als worst. Ja, want waar ben je natuurlijk omdat wij 20 jaar bestaan. Hele titel, hè? Dat is een hele tijd. En daar ga ik straks nog misschien nog wel iets over zeggen. Maar we hebben een eerste plek, staat daar aan die kant, links van mij. Achter daar staat Edith van der Roest, die zangeres en de percussie. Daarna staat Paul IJsseldijk, bas en zang. Helemaal aan die kant staat Alco Hoogkaspel, viool, mandoline en zang. Luwe Koster hier op gitaar en zang. En hier achter mij, ik hoop dat het er nog staat, Germ Dikland, mandoline en percussie en dat soort dingen. Ja, die zorgt net door de holle. Hoi. Kijk eens mij. Nee, ja, Samantje nou. Samantje, hij is uit beeld zetten, maar hij komt uit Belsum. Dus. Langer oppraten. Ik wil voorstellen om even 2 nummers te spelen en dan gaan we even hoe het jubileum praten. Prima, ja, want wij doen nummers uit ons nieuwe programma. We hebben een nieuw programma. En we doen een heel soort nummer van Tom Paxton. Door de jaren door de trein. Tom Paxton, 28 jaar, die zijn laatste CD is dit hier gekomen. En ik ben zo geïnspireerd door die man. En die schreeuwt zulke mooie lieden. En de eerste 2 nummers die wij nou de wang in, die ben van hem. En de tweede hebben we zelf een clip bij maken. Die is nog net uit, maar dat komt nog. De eerste is een beetje knippegen. Dat is een beetje van, ja, man en vrouw, die schijnen ongelijk te wezen. En dat is maar goed, denk ik. En hij neemt ze een beetje op een hak. En dat gaat over de Battle of the Sexes. Dan hoor ik mij stil. Ik kon niet zongen. 20 jaar dus onderwijs. Gerard & Company. Back in the Garden of Eden, that never needed weeding, Adam made himself a new straw hat, but all that he was wearing, Eve sat there a-staring, saying, Adam, you can go out dressed like that. And that did it, blam to blam, that's when all the fun began. That's the day when all the men and women went to war. Now the battle of the sexes comes from Babylon to Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. And Antony, that mighty Roman, Cleopatra's hair was coming. He knew he was no mental acrobat, but he was a great romancer. But he never should have answered when she asked him, does this dress make me look fat? And that did it, blam to blam, that's when all the fun began. That's the day when all the men and women went to war. Now the battle of the sexes comes from Babylon to Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. Delilah said to Samson, you're so dark and tall and handsome, my heart beats like it's never gonna stop. And you are so hurdy-burdy, your hair's so long and curly, I just think I'd take a little of it. And that did it, blam to blam, that's when all the fun began. That's the day when all the men and women went to war. Now the battle of the sexes comes from Babylon to Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. George Washington and Martha
She asked him if she looked older, and he said, my dear, I cannot tell a lie. And that did it, blam to blam, that's when all the fun began. That's the day when all the men and women went to war. Now the battle of the sexes comes from Babylon and Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. And that did it, blam to blam, that's when all the fun began. That's the day when all the men and women went to war. Now the battle of the sexes runs from Babylon and Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. Now the battle of the sexes runs from Babylon to good old Texas, and they'll fight, fight, fight forevermore. Dankjewel. Het volgende nummer is een nummer inderdaad van de laatste cd van Tom Paxton. En toen wij dit nummer voor het eerst hoorden, werden wij gegrepen door dit nummer. En dat heeft eigenlijk alles in zich wat de onmacht, in elk geval van mij en van velen met mij, in deze moeilijke jaren die wij meemaken, met alles wat om ons heen gebeurt, een beetje zegt in dit lied. Het heet If the Poor Don't Matter. If the kids are hungry, but there's nothing to eat, if the baby has a fever, but there is no heat, if they're living in a Chevy as the world walks by, if the poor don't matter, neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor don't matter, then neither do I. If they're living in a cardboard or a packing case, if they're gone by morning and they leave no trace, if nobody wonders if they live or they die, if the poor don't matter, then neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor don't matter, then neither do I. Push them back, sweep them out, anything to keep them out, keep them really brand out, stand it with their hands out, knocking at the back gate, radio talking hate, wrong here, strong here, no they don't belong here, my house, my car, living like a rock star, caviar, wet bar, I bought another Jaguar, get a payday, now it's time to play day, trouble not to think about, not to make it think about. If the poor don't matter, if we chase them away, we're gonna see them again, boys, on the judgment day. We're gonna see them again, boys, on the day we die. If the poor don't matter, neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor
then neither do I. If the poor don't matter, if the poor don't matter, if the poor don't matter, then neither do I. Gerard en Company, 20 jaar onderwijs. Bist u er van het begin bij of niet? Nee, zeker niet. Hoe lang zit erbij? Nou, oké, hoe lang is dat? Had ik geen idee. Hoor je hem dat net bij? Ja, nou, ik houd er wel bij, maar ik heb een prijsvraag. Ga ik het skreun? We gaan een prijsvraag. Dat ken voor de harkers en voor de mensen die sjuggen. En mensen die ik kan ik op Facebook reageren, want ik ben ooit begonnen met een bassist. En als mensen nou weten waar die bassist is, dan verzorgen wij een huiskamerconcert bij de mensen zelfs. Ik heb ook ooit in het begin een oren jongeres aan. Als ze dat echt weten, kunnen ze echt een huiskamerconcert krijgen. En als ze mijn allereerste gitarist en dobro spelen, ik zal er even iets bij verklappen, echt nog weten, dan verzwaar ik voor die mensen echt een huiskamerconcert. Dus, en ja, het is, zij wisten dat niet eens. Ik ben 20 jaar verleden begonnen en op een gegeven moment is het spul erbij komen en ik heb het vertellen moeten. Maar ik neem gewoon net al je tegelijk. Ik bedoel, of wie het op een gegeven moment niet een keer met zijn seizen wat dat betreft. Nee. Ik wie in het begin met z'n twaalf, toen met zijn trein, toen met z'n fjouwen en toen kwam Luwa er op een gegeven moment bij en Edith was er ook al bij en er kwam Paul, die was erbij en Alco die bij de eerste CD die erbij kwam. Tjenivelin, ja. Bepaal je misschien al nog alle noemers die hem spelen? Of is het toch Gerard die zei, jongens, zo gaan we het doen? Het is in de meeste gevallen wel Gerard die met de ideeën Het komt. is een beetje eigenwijs, hè? Ja, maar hij staat... Op een leuke manier. Ja, maar hij staat er wel voor open als je zelf met een idee komt. Ja, nee, dat kan echt goed. En de verste oefen je al in de week of zo wat? Nou, de laatste tijd repeteren we of de maandag of de dinsdagavond wel. Elke week. En je put er vooral uit de Amerikaanse muziektraditie, hè? Ja, Amerikaanse folk. Draait het nou toe een protest? Zit daar constant in mijn oren worden? Nee, dat niet. Maar ik vind wel hele prettige muziek. En als ik een cd opzet, dan is het vaak wel zo'n soort muziek. Goed. 20 jaar, Gerard. Feestje, jubileum, wat binnen plan? Of? Ja, nou, we zijn druk met het nieuwe programma bezig. En we hebben een programma dat heet Three of a Kind. En dat gaat over 3 grutten in de folkmuziek, met grote voorbeelden. Dus eerst plaats Huddy Ledbetter, oftewel Leadbelly. En daar doen we zo meteen ook een nummer van. En dat is dan, als tweede is Pete Seeger uiteraard. En de tweede is Tom Paxton. En dat is die man die leeft nog steeds. En dat is die man die had zulke mooie muziek maken. Die had leuk 63 albums maken leuk. Ja. Ik ben ze nou zo rustig aan het verzamelen. Ik heb nou een stuk of 20, 24. Ja. En dat komt bij Pete Seeger had ik ze allemaal compleet. En dan ging ik bij Tom Paxton verder. En we beginnen een programma van de Wan. En dat gaan we een try-out gaan we de Wan. 9 uur weken in Rottevallen. In de Dobbe Sint-Tjerkje. En dan doen we nog even een liedje try-out na week zaterdag. In Oudegem, in Schippershil, op Tjong. Dus. En dan gaan we verder. En dan ontaart het in één groot meezing en ja, van alles nog wat. Mooie muziek. Niks mis mij toch? Nee, hartstikke mooi. Het is lekker, hè? Muziek, meidje. Oh, het is zalig. En nou zeker. Ja, verveelt die natuurlijk. Nou, meestal is het ja. 2 nummers, welke game nou doen? We gaan nou een nummer van Huddy Ledbetter doen. En dat is een nummer dat is natuurlijk al minstens 150 jaar oud. Vroeger toen de slaven, ja, ik zeg nou negers, ja, de negerslaven op de plantages werken in Amerika toen, ja, dan moesten natuurlijk, ze waren daar 14 uur bezig, katoen plukken en alles en wat te doen. En er moest natuurlijk ook van alles bij komen. Maar ze moesten ook te drinken hebben. En dit lied gaat daarover. Dat heet Bring Me a Little Water, Sylvie. En daarna, wat doen we dan? En daarna doen we een lied, ja, dat zal jij misschien aanspreken. Misschien een heel soort mensen. Want als je snijdt morgens lekker uitsleept en dan en die partner leidt lekker naar huis, dan mag dit soort oproepen dan. Koffie in bed. So, wat was in de koffie? En dan breng ik het die even. Daar gaat dat door. Ik krijg de hele week koffie in bed. Oh, heerlijk. Dan is dat lied speciaal voor jou. Ja. Get at the company! Bring a little water, Sylvie. Bring a little water now. Oh, bring me a little water, Sylvie. Every little once in a while, let me tell you. Bring me a little water, Sylvie. Bring me a little water now. Bring me a little water, Sylvie. Every little once in a while.
Oh, can't you hear me calling? Can't you hear me now? I mean a little bit of water every little once in a while. Oh, bring it in a bucket, Sylvie. Bring it in a bucket now. Bring it in a bucket, Sylvie. Every little once in a while. Oh, Sylvie, come running with a bucket in her hand. She said, I will bring you water fast as I can. Can't you see me coming? Can't you see me now? Can't you see me coming? Every little once in a while. Oh, bring a little water, Sylvie. Bring me a little water now. Bring me a little water, Sylvie. Every little once in a while. Every little once in a while. Every little once in a while. I said every little once in a while. Dank u wel. Het volgende heet dus Coffee in Bed. Het is een oud nummer van Tom Paxton en het beschrijft de liefde op de zondagmorgen. Oh, 1, 2, 1, 2, 3, 4. How'd you like your coffee in bed this morning? How'd you like some chivalry, a cup? Fluff up the pillow, pull up the covers. How'd you like you never get up? We can unplug the telephone, honey, never turn the radio on. How'd you like your coffee in bed this morning, all morning long? I don't want to hear the babbling of the radio telling us to rise and greet the dawn. I don't want the sunlight peek around the curtain saying time to get your game face on. Wouldn't be crazy to feel a little lazy when lying in bed with you. It's not surprising when the temperature's rising, so honey, here's what we'll do. Oh, how'd you like your coffee in bed this morning? How'd you like some sugar in your cup? Well, fluff off the pillow, pull up the covers. How'd you like you never get up? We can unplug the telephone, honey, never turn the radio on. How'd you like your coffee in bed this morning, all morning long? Yeehaw, let me some flute playing. Would you like a cup of coffee? I know you like it hot. It's the best in town. You can drink it all down. We can always make another pot. Oh, how'd you like your coffee in bed this morning? How'd you like some sugar in your cup? Oh, fluff up the pillow, pull up the covers. How'd you like you never get up? Oh, we can unplug the telephone, honey, never turn the radio on. How'd you like your coffee in bed this morning? All morning, all morning, all morning long. How'd you like some coffee in bed this morning? Meisjes Seizen, Joert te gast in Noorderwind Live. 20 jaar al onderwijs met een muzikale avontuur. En dat gaat nog wel even terug, Gerard. En als je hem de eerste oprichters weten, dan betaalt er en de hypotheek. En komt er bij hem thuis huiskamer. Is mijn eigen hypotheek, dan betaal je. Oh, ik dacht het al klaar. We komen in een huiskamerconcert, want dat wil ik graag lekker bij mensen thuis. Ook tegen de betaalt het hoes al. Dus ja, mijn eigen hoes. Even mailen. nw@noorderwind@omroepvissel.nl. Bij deze of zie ik je maar één op bij Willem Boortpink. En op Facebook en al je. Succes. Ja, dank u wel. Dank u wel voor je komst, jongens. Goed, dat weer een mooi feestje. Straks terug mee, nog volle meer live muziek met nou eerst. Het Nijs natuurlijk verzorgd terug. Tieten Science. Dankjewel. Ja, goed.
billen dan. Wie, waar, wanneer, hoe laat? Ja, ik heb hem vast nog bij aan op de camera's. Dolf? Die doet het mooi. Deze is voor jou? Dat ziet er wel op. Ja, gewoon naar de bar. Ik kom even bij je gesprek hier. Gaan we bij pakje klaar. Dan gaan we noemen René Beker bovenop. Ja. En dan bij Paul. En dan ertussenin, dan wordt eindelijk even plaats. Ja? Mooi. Super. Ja, die doet het. En wij gaan lekker terug met het muzikale feestje te vieren. Het is gezellig hier in de studio. Anneke nog altijd achter de bar. Drokmeiden mij natuurlijk met je special cam. Ik zit even gauw eens op Facebook sporten of business zo fanatiek? Ja, ik doe wel een soort van sport inderdaad. Ja. Wat doe je graag? Wat doe ik nou het lauwst? Ik denk douchen inderdaad. Maar de combi is wel leuk. Fitness, bootcamp. Ja, combinatie. Ja. Hij met leuk jongens? Ja, ik vind het gezellig. Ja. Nou, meestal een keer wat drinken, Helly, dus dat komt wel helemaal goed. We praten straks nog even verder. Als je toen muziek hebt, popmuziek, dance, waar hoorst u van? Ja, eigenlijk alles wel. Ja. Oh, dan begint hij te piepen. Maar even zien. Ja, dat hoort er ook bij. Het is een live show. Ik ga naar de volgende muzikale gast. Straks hebben we koor hier, 2x2. Maar eerst maar even René Bekker. Je moet niet zo piepen, man. Ja, sorry, dat is mijn nieuwe stem. Oh, kan je goed? Ja, ik trek de volle zalen mee. Ja, mooi. Nederlandstalige artiest, sinds wanneer? Sinds 2004 nog maar, dus een jaartje of 11 nu. Ja, nou, dat is al een hele tijd. Ja, nou, ik ben hier al eens een keer eerder te gast geweest. Maar ja, weet je, het is natuurlijk... er zijn er zoveel, dus... Maar goed, ik mag zeggen dat ik vorig jaar met een live band 10-jarig jubileum heb gevierd. Dus dat kan niet iedereen zeggen. Dus. Oh, dat was hartstikke leuk, denk ik. Hoor. Ja, dat was wel een hele happening. Ja, een feesttent vol. En ja, als je toch kijkt naar de diversiteit van dit programma, dan is het toch heel wat anders dan mijn voorgangers. Maar chapeau. Ja. Groningen, hè, kom je? Groningen. Waar vandaan in Groningen? Vlakbij Stadskanaal eigenlijk. Okay. En van daaruit heel Nederland door? Of is het vooral het noorden waar je vooral optreedt? Nou, het is voornamelijk de laatste tijd heel veel in Friesland. Dus dat betreft een hele goede timing om hier te mogen staan. Ja, we nodigen je niet zomaar uit. Ja, nee, maar het is voornamelijk Groningen, Friesland, Drenthe en Overijssel. Ja. Oké, dat valt qua kilometers dus wel mee. Ja, mijn muziek wordt wel overal gedraaid waar Nederlandstalig een hoogtij viert. Maar ja, soms heb ik er geen weet van. Dan ben ik zo ineens de zeehond van de week ergens in Zeeland. Maar zonder dat ik het weet. Ja. Nou, dan ben jij ik bedenk nog wel eens, de Friese zanger van de week. Hey, wat is je eerste nummer? Hoe heet het? Nou, ik wilde beginnen met het liedje die het eigenlijk overal heel goed doet. Dat is de Als een Komeet, in de feesttent bijvoorbeeld. René Bekker, live in Noorderwien. Mijn schat, jij hebt mij echt van mijn stuk gebracht. Want in één keer zie ik overal sterren. Tot aan gisteren was de nacht zo zwart. Maar daar was jij als een sterrenpracht. Als een zon in de maan, dat zag ik echt al van verre. Als een komeet kwam jij naar mij. Gaf me de hemel en de aarde erbij.
me deed, stralend en fel, als een komeet, als een komeet, recht uit het heelal. Zo'n meisje als jij zie je niet overal. Ik meen wat ik zeg, jij maakt me compleet, recht op me af, als een komeet. Als jij me aankijkt, zweef ik van geluk. Ik weet het zeker, dit kan niet meer stuk. Want ik weet nu, jij bent de vrouw uit mijn dromen. Horoscopen zijn totaal van slag. Van jouw warmte en je lieve lach. Jij weet wat ik wil, kom naar de liefde maar stromen. Als een komeet kwam jij naar mij, gaf me de hemel en de aarde erbij. Ik heb echt geen idee wat jij met me deed, stralend en fel, als een komeet, als een komeet, recht uit het heelal. Zo'n meisje als jij zie je niet overal. Ik meen wat ik zeg, jij maakt me compleet. Want hier bij Noorderwind gaan wij vanmiddag hier als een komeet. En we zingen we allemaal thuis in hier. Als een komeet kwam jij naar mij, gaf me de hemel en de aarde erbij. Ik heb echt geen idee wat jij met me deed, stralend en fel, als een komeet, als een komeet, recht uit het heelal. Zo'n meisje als jij zie je niet overal. Ik meen wat ik zeg, jij maakt me compleet, recht op me af, als een komeet. Ja, René Bekker komt in het Greensloon. Wij spelen te pror in Friesland. Hartstikke leuk. 2016, plannen? Ik neem aan van wel. Nou, ik ben goed begonnen, dacht ik, hier. Ja, vind ik wel. Nou, we zijn wat dat betreft, ik zeg altijd wij, terwijl ik ben alleen dus, maar we zijn natuurlijk met een team bezig. We zijn bezig met een nieuwe supermarkttour, in ieder geval we proberen Nederland, maar... Supermarkttour? Supermarkttour. Daarnaast ben ik werkzaam bij een bierbrouwerij, zonder de naam te noemen. En ja, bij aankoop van een krat bier krijg je een gratis mijn nieuwe single. Dat zou de 6e keer zijn in mijn historie als 10-jarige artiest, zeg maar. Ja. Ja, en dat heeft wel een grote impact, want dan praat je niet meer over 10 singles, maar dan praat je over 10.000 singeltjes. Heel veel, ja. Ja, dus daar zijn we mee bezig en 2 keer per jaar komt er een nieuwe plaat. De reden dat ik hier ook mag zijn is om mijn laatste plaat nog een keer te mogen zingen. En uiteindelijk gaan we weer 2 nieuwe plaatjes brengen en hopelijk een hele mooie tour in hopelijk Nederland. Maar als het niet lukt, dan zal het waarschijnlijk de provincies Groningen, Friesland, Drenthe en Overijssel worden. Ook niks mis mee? Nee, zeker niet. Ja. Vertref je zo weer, dankjewel vast. Want ja, Noorderwind is een programma van contrasten. In de vanmiddag hebben we nog Elske de Walje met de hele band. Ze staat op het punt om het tournee te gaan. Er komt een nieuwe cd uit. Evie de Visser speelt het jong in Neushoorn. Doet er een try-out vanwege haar nieuwe album. Die zal ik in 2 uur nog spelen. Wouter van der Wal komt nog deel. Marit Arnin had een prachtig mooie cd uit. En we hebben weer een koor. Je weet het, Friesland is een provincie van koren. Straks nog weer een mooi korenfestival. Maar eerst maar even nee, 2 keer 2. Stel je hem zelf even voor. Ik ben Lutske Pilaat. Ik ben Greetje Christ. Mag ik naar de heer? Ik ben prachtig omklaar trouwens. Hoe heet jou? Jasper Ruksma. Auke de Vries. En er wordt kijk wezen dat jou bent een beetje de spreekstalmeester. Dat is ze. Dat ik het woordje wel even waar mij. Nou, vooruit de dokter nemen. In muziekjargon hebben we het over bezetting. Hè? Is dit de verste bezetting of wisselt dat? Dit is de verste bezetting. En ja, koor, het is eigenlijk een kwartet. Hè? Dus 2 keer 2. Prachtig. Al lang douane? Nog net zo heel lang. We bestaan sinds augustus 2014. Okay. Ja, we doen nog net. En we ben ik heel informeel. We repeteren 1 keer in de 3 weken of zo. Even bij je thuis. Net te moeilijk? Nou, we proberen het wel wat moeilijk te doen. Maar net te dreig, net te strak in de repetities. Het is vooral nocht en willen hebben. Dat gaat het om in de muziek, hè? Ja, dat dacht ik. Ja. Nou, je mij 2 stukken achter corona aan en dan mij hem meteen even uitstralen, maar dat zal vast slag je. Wat game dwaan nou? Nou ja, dat is wel heel hoog als wat we krijgt het, hè? Ja, maar dat is Noorderwind, hè? Alles ken je hier. Nou, het eerste wat we zongen, dat is de Long Day Closes. En eigenlijk is het die Long Day, daar wordt eigenlijk het leven mij bedoeld. Het leven is oor, het licht is uit, het boek is uit.
Dramatisch op Vredemee. Dat valt heel betaald, want wat er achteraan komt, dat is volle vrolijk. En dat is? Dat is zielen. Ik hou me stil. 2 keer 2. Mooi dat je er binnen en live in Noorderwien. No star is over the lake, its pale watch keeping. The moon is overwhelmed through grey mist creeping. The last red leaves fall round the pots of roses. The clouds have ceased to sound. The lonely closes. Sits by the silent hearth in calm endeavor to calm the sounds of mirth, now done forever. Heed not how hope believed and faith disposes. Shadow is round the eaves, the long day closes. The lighted windows are fading slowly. The fire that was so dim now quivers slowly, quivers slowly. Go to the dreamless bed where grief reposes. Thy book of toil is read, the long day closes. Go to the dreamless bed where grief reposes. Thy book of toil is read. Thy book of toil is read. Go to the dreamless bed. The long day closes. De zeilen schitteren in de mest, het boot doet ze blikt. Wij hebben op een wal gerest, de maar is zo wit. De wind waait mooi bal en blaast de zeilen vol. De touwen maar los voor wal, de touwen maar los voor wal. Mij moet de kleren romte in het lolbuk al waar, maar
fikse wien en zinneschien, die vrouw is doch nein. Wat hier hebben wou, die lid nou der de brouw. En wut je vrijman vaarwel, en wut je vrijman vaarwel. Ziele is het mooist bestin, ja ziele is het mooist bestin. Het zielen is het mooist bestin, van jong en voor ons. Wat zegt vat, die vindt als lin, de pracht van dit mooist bestin. Natuur is een goal, want in zijn gladde joh, bezielt men het lot verwoord. Ziele is het mooist bestin, Bezielt men het lot verwoord. ja ziele is het mooist bestin, ja ziele is het mooist bestin, ja ziele is het mooist bestin, Prachtig. Dank u wel. Ik kom straks weer bij hem. En ik heb er nog 2 stukken. Ik geef weer naar Ray Becker. Ray, contrasten, ik hoor er wel van. Welk nummer ga je nu doen? Nou, ik denk dat het nu tijd wordt voor een liedje die het daglicht kan verdragen. En dat liedje heet Laat je het licht aan, dus de nieuwste single. Live in Noorderwien. Ik ben in gedachten, ogen op de weg. De radio hard en een stem die me zegt: nog even, dan ben je eindelijk thuis. De strepen, het asfalt en heimwee naar jou begeleiden mijn reis door de nevel en kou. Ik ben onderweg, ben uit het feestgedruis, want ik heb weer gezongen, maar je wacht en weet. Oh, ik ben weer eens laat, maar ik weet dat je niet vergeet. Laat je het licht aan, wacht je op mij. Als ik weer thuis kom, dan ben ik weer vrij. Laat je het licht aan, straks ben ik bij jou. En ik kan niet wachten. Laat je het licht aan, dan op je bouwen. Jij kent mijn geheim en weet als geen ander hoe of het kan zijn wanneer je alleen bent en ik aan het werk. Mijn publiek, al mijn liedjes zijn een grote schat, maar de allergrootste ben jij, weet je dat? En jij bent er altijd als ik je nodig heb. Ik heb weer gezongen, maar je wacht en weet. Oh, ik ben weer eens laat, maar ik weet dat je niet vergeet. Laat je licht aan, wacht je op mij. Als ik weer thuis kom, dan ben ik weer vrij. Laat je het licht aan, straks ben ik bij jou. En ik kan niet wachten. Oh, laat je het licht aan.
René Bekker, jawel, met waar nummers Uwert. Prodi Friesland te vinden. Moet je het weekend ergens nog spelen? Ik moet niks. Ik mag geloof ik nog wel een paar keer weg dit weekend. Ja, zolang het als het moeten gaat worden, dan snap jij ook, dan stop ik ermee. Toevallig ergens in Friesland? Nee, dit weekend niet. Nee, dit weekend niet. Maar ik ben binnenkort weer in Friesland. Dus, maar het is voor mij altijd weer een plezierige reis hier naartoe. Hartstikke mooi. Dankjewel voor je komst. Ja, jullie ook bedankt. Tot de volgende keer. Oké, mazzel. Deal man. Goed zo. René Bekker wordt te vinden op Facebook trouwens en zijn eigen site. Ik geef naar het koor, 2x2. Welke nummers geef je het aan? Think on Me. En Greetje die had een verhaaltje. Nou ja, een lied verhaaltje erbij. Think on Me, dat is kreuntrog Queen Mary of Scots in de 16e eeuw. Aan de jongen voordat ze executeerd is, door haar nicht, had ze dit skreun voor haar zongen. Dus toen ze op de DSC te wachten, zeg maar. Ik ben heel benieuwd. Live in Noorderwien. When I no more Nee, sorry, dit is ik live in Noorderwien, dat is hem net. Live show, live even, je hebt erbij. Doe me maar even niet. Ja, dit jet erbij jongens, ik verzin mij ook wel eens. Er moet even een toonzacht weer op de vleugel. Ja, inderdaad. Ja. Dat maakt het echt. Hartstikke. 2x2. When I no more behold thee, think on me. By all thine eyes have told me, think on me. When hearts are lightest, when eyes are brightest, when grief was lightest, think on me. Think, oh, think on me. Think on me. When thou hast none to cheer thee, think on me. When no fond heart is near thee, think on me. When lonely sighing, when pleasure's flying, when hope is dying, think on me. Think, oh, think on me. Think on Ja, dat mij applaudisseerd worden. Dan zit ik mij een beetje dilemma, dames en heren, want de tijd is altijd zo'n tjenstand. Ik ga nog 3 minuten en het vierde stuk. Ja, dan hoor ik mij stil. Ja, die in gong, 2x2. De Vreemdeling. Hij is alleenig, geld is net te keren, zijn hozen zijn, zijn leppen schot. Een lied van thuis, dat jongt hem in de eren. Hij viel te mij zijn bang en oud. Voor hem geen feest, hij blieren binnen stemmen. Hij had geen namen, doch net mij. Hij bloed je vreemd, doch
nooit te vernemen, spreekt met uw stal, komt hier met mij. Hij zocht de hozen feestelijk verjochte, een gouden ster versierde been. Hij had geen moed om lange nog te vjochtjen, het had geen doel om terug te gaan. Wat weer had die zilletjen, wat weer had die zilletjen, dat overal en altijd opnieuw de zwakste onderwezen nog de sterren. Wat even had iemand het zien, wat eren had iemand het Perfect, dank u. Zijn ze zeldzaam? Ja. Ik heb die nog nooit gezien. Richt microfoon. Dankjewel. Oh ja, soms een klein beetje ruimte. Ja. Ideaal, dank u wel. Ja, graag. De hele boel. Ja? Moet ik hier echt dicht in zingen? Of is die... Nou ja, Als je dichterbij zet, is ja. Ik sta versteld, kijk ik me te lang aan. Ze hebben een raam in het dak boven onze tafel gemaakt. Van mij mag je vragen wat je wilt, het maakt niets uit. En ik vraag nergens naar. Oh. Ik sta op, hij kijkt iedereen na. En als hij me nakijkt, kijk ik nergens naar. Van mij mag je roken tijdens het diner. Ik krijg hem niet waar ik hem hebben wil. Oh. Als we maar wel weten waar naartoe we gaan. Oh. Hij ziet het ook aan de andere kant van het café, blijft iemand helemaal alleen over. Ik denk dat je meeleeft, maar ik weet het
Ik denk dat hij verliest vandaag. Hij heeft geen tijd te verliezen. Het tikt hier tegen het dak. Het tikt hier tegen het raam. Hij hoeft geen drank te verspillen nu en geen geld te verkwisten. Het tikt en ik tel wel. En ik tel wel. En ik tel wel. En ik tel wel. Ja, mooi. Ja, is goed. Ik begin met hun en dan kom ik bij jou. Je moet verder weer hebben, hè? Je moet verder weer hebben. Deze is voor jou, je schuift er eentje op. Zeg je? Ja, maar dat betekent dat je monitormix ook gecompromitteerd wordt. Anderhalf. Over anderhalve minuut? Ja. Speel je 2 liedjes achter elkaar of? Doe jij mijn Elske in de computer? Ja? Anton? Ja. Komt het nu? Is dit een goede microfoon voor Elske? Willem, 2 liedjes achter elkaar of liedje, niks liedje? Ja, dat is leuk. Even een liedje, praatje. Liedje, praatje, liedje. Ja. Ja. En wanneer ga je de clip laten zien? Na afloop. Helemaal. Het is weer vreemde midje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede bedrijf van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. En je kent dit programma. Dan hebben we een koor, hebben we Nederlandstalige zanger, hebben we Gerard & Company. En je knipper die pik in mijn regen. En dan staat hier eens Elske de Wal met de hele band. Is Evie de Visser binnenkwam. Straks Marit Anne, die had haar dochter naar mij nam. Die zal op viool spelen. En achter de bar nog steeds heel relaxed volgens mij. Maar ze had het ik kon beginnen van hier. Anneke de Vrezen en 2 cliënten. Hij met een beetje noffelijk. Ja, rustig zo, hè? Ja, maar wel gezellig. Ja, Moet gezellig zijn? lekker sfeertje. Ja, zeker. Hartstikke mooi. Goed. Dan ga ik naar Elske. Elske, hoi! Hoi. Ik had zweet op mijn kop, maar warm studio, hè? Ja, maar het ziet er weer gezellig uit, dus allemaal prima. Waar stal je mij aan, Joert? Sietse, Johannes, Jasper, Peter, Femke en mezelf. En de drukke 10, komen er voor die jongen? Ja, volgende week Vreed komt het album officieel uit. En toen hebben wij première. Werd het album ook al wat te krijgen is. Dus, maar ja, dus een spannende week komen er aan. Ben je nog zenuwachtig? Denk je, nou... Ik ben wel heel blij dat het al is. Dat ik net meer dingen voor die kennen in het album. Ja, natuurlijk is het wel spannend. Want ik wil natuurlijk dat mensen het mooi vinden. Ja, dan kiest de wereld ook weer in. Hè? Dan komt een tournee, jongen. Ja, en dat is echt wel weer spannend. Want ja, dan is er naar je noemer spelen. En hoe reageren mensen erop. Maar het is echt wel weer heel leuk om vol te spelen. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. Goed. Lekker de band mee. Er komt het al een mooie tijd om nog even te praten. Oer het album, best wel je spelers. Ze wist maar even een nummer live spelen. Is goed. Welke is het dan? Blackwater. Oké. Elske de Wal en band. Such a pretty invader, acting like a savior, soul in pain. All your scheming had me believing. No need for reason, just trust a good man. If I laid my armor down beside me, was fragile like a child.
waste on your kite. You fly me higher like a ball of fire. Then you pull me right down to the ground. The water climbing higher till I know you got me cornered, got me bathing in black water. No way to get out from under, pushing on me down a little longer. I'm a prisoner in your black water. Yeah, yeah. Yeah. The water was climbing, rising higher. The water was climbing higher, higher. No, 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 you got me cornered again. Got me bathing in black water to get out from under. Push and hold me down a little longer, baby. I'm a prisoner in your black water, baby. Yeah, yeah. Bathing in black water. Oh, there's no way to get out from under this skin of yours. I'm a prisoner in your black water. Ja. Fantastisch. Ik zie het, Juster, ik ben een beetje oude man, ik ben een beetje te mijmen in. Ik zie er nog binnenkomen, popacademie, student, en nou mem, band. Hoeveelste cd? De Tredden, denk ik? Dit wordt de Tredden. Ja, precies. Klopt, ja. Is er zelf wel eens zat te mijmen in of niet? Of ben ik nog dat wie van de worden? Nood ik daar hier, dan denk ik, jemig, ja, dat is ik wel zo. Dat is ik haast inderdaad 8 hier lint, denk ik. Ja, maar het gaat zo snel al hier. Ja, het gaat zo hut, of vreselijk. Ja, het is 4 jaar Jelien sinds dat mijn vorige plaat uit weer. Dus. En inderdaad, er is een heel soort gebeurd, een zoontje kregen. En ja, dus dat gaat hartstikke snel. Is er in die werkwijze een protofoor en in die benadering naar de muziek? Net heel, ja, het is lastiger om. Wat gebeurt er? Oh. Die jongen meteen hoeft niet. Ja, ik heb gewoon. Hij doet het! Nou, het is natuurlijk wel wat lastiger om mijn liedje zeg maar in een hoes dan te scrollen. Dus dat. Is je ook nog net mee? Nee, hij vindt het net echt leuk, denk ik. Dan zegt hij: nee, mammy, nee. Slayer! Ja, precies. Dus dat is wel wat lastiger. Dus dan maak ik wel echt eruit. Dus of in de studio bij je stuurs of ergens oorzinnen. Maar dat is wel wat oors. En het gaat al je iets langzamer. Maar het kan wel. En ja, we moesten gewoon een hoop regelen. En voor de rest qua scrollen is het net heel veel verloren. Nee, want als ik één keer zit en ik heb een idee, ja, dan gaat het hetzelfde als dat het ging. Daar ben je talentvol, prachtig, mooi. 1840, Velvet Soldier. Even hoe het album, straks geven we er dan wat jipper op in. Waar staat die titel eigenlijk op? Nou, ik heb denk ik al heel lang, ik denk dat heel veel mensen dat herkennen. We hebben alleen meerdere kanten nog hetzelfde. Wie ooit in die zei, ja, eigenlijk moest hij zelf zien als een soort kroeg. Soms bist de barman of soms bist die man die dan wat alleenig in een hoekje zit te observeren. En deze titel slaat eigenlijk op die smakken toen ik zwanger weer van Herre. En ja, dan best als vrouw natuurlijk ik wel wat duaal. Ik krijg naar je leven, maar dan wist zelf ik een geboren als. Er komt wel een rol daarbij. Dus er was ik geboren als mem eigenlijk. En de kwetsbare kant snijdt heel dicht ons in de strijdbare kant. En dat wil ik eigenlijk in dat album samenvatten. Dus des komt de titel van. Dus het zachte en het strijdbare. Leuk. Straks meer, elke keer wel. Jan Lekkerdel, kom straks weer bij hem. Zit lekker met de handen. Ja, maar straks weer slaan zitten. Komt helemaal goed. We gaan naast een neefje de vissen, maar ik ga eerst even naar de bar. En daar zit Piet Braam en mij. Hem had ik altijd regelmatig contact door een heel soort koren. Dankzij die je het koor 2x2. Absoluut. Mooi hè? Ja, geweldig. Ja, zonder muziek, maar mooi a cappella. Ja. Piekenvel. Ja, Piekenvel, nou sa. Ja. Nou heb ik een mooi affiche gekregen. Nou heb ik een beetje begrepen dat 2x2 net op dit affiche slaat. Nee, want wij hadden een tiergrote belangstelling. Ja. En ze hebben uitgelaten. Ja. Maar dat hij je soms. Ik heb een mooie surprise van ze. In Omroep Friesland. Compensatie. Ja, nou sa. Ja, we hadden een lokaal vocaal. Lees even uit wat dat is. Lokaal vocaal, dat is een winterkorenfestival. En we hebben ook een simmerfestival.
We hebben 4 jaar verleden hebben we dat bij elkaar gebracht. Want er was een winterkorenfestival in het Stadskantoor en er was een simmer in het Prinsentuin, een zomerfestival. Ik ben daarbij bij Lutsen geweest en toen hebben we een nieuwe stichting opgericht. En we gaan nu 2 keer in een jaar besteden we er aandacht aan. In het winterkorenfestival in het Natuurmuseum in Friesland. En in de simmer, 12 juni, dan weten ze dat voor vast, is het weer in de Prinsentuin. Natuurmuseum, vertel, wat gaat er al hier gebeuren? Wij hebben morgen van 2 uur tot 9 uur jongs 14 koren. En dat hebben we snel weer. Dus 28 koren, jouw 8 persoons. Dat is een druk weekend. Dat zegt die. En ik neem ook net al je koren van jouw persoon? Nee. Wel liet je hem ze? Dit is wel het liedste koor. Maar ja, ze nemen hun spul mee natuurlijk, hun familie en vrienden en dat soort dingen. Maar het Natuurmuseum in het atrium, dat kent dat best gewoon. En die gaan ik weer voort natuurlijk. En die komen weer naar je binnen. Ja. En die expositie, ik ben de Westerhuis, geweldige expositie van die opzette beesten. Die is krijg voort. Dus je krijgt wat meer ruimte, heb ik het idee. Ja, die beesten meer voort. Daar moesten we op wachten. We doen dit altijd vaak Christens. Maar nou voor het eerst in januari. En dan weten we, zil dat wel, zil dat net. Maar het is oertekenen. 2 keer 14 koren en dan heb ik nog 15 op de wachtlijst. Wow, dat is wat. Yes. Friesland is een korenprovincie en daarom huldig je dat ik in dit programma. Ja. Even schaamteloze reclame, want hoe laat begint het daar eigenlijk? Het begint 2 uur. Ja. Tot hoe laat? Tot 9 uur jongs. Maar we hadden nog een jaloer bij, want ja, saffolle belangstelling. En wisselen de koren wat af of doen ze dan gewoon een set om het samen uit te drukken en dan ben ze klaar en dan gaan ze naar het volgende koor? Nee, nou, ze jongen 25 minuten. Ja. En dan hebben ze 4 minuten voor het changement, als ik dat dan neem. En dan is het volgende. Dus dat maakt allemaal even snel. Heel bijzonder, ik weet dus dat vreemd is, maar Dems is ik. Ongetwijfeld. Oh, ongetwijfeld. Wat voor slimme vraag komt er hoor? Wat is bijzonder? Morgenmiddag, dan starten we met een bandkoor, Prelude. Die is ooit hier geweest, maar die zit bij ons morgen als eerste in het. Geweldig. Ja. En voor de rest, van Chanticoor tot Christelkoor? Ja, alles. Ik denk, ik moet die vraag. Nou, neem even een peer op nog. Ja. Nou, Popcorn, Samar, Lily Leaves, Sterk Spul, de Reerdehoeken, Core Business, Boegspetters. Voordat ik aan het eind ben, Chanticoor al lager wel. Dat moet natuurlijk. Nou, Tiramisu, Hit and Floor, dat is echt hartstikke leuk. En de jeugd daarvan. Het waterkant. Kampioensvaders, ja, zeg maar nog popcorn from us toe. Een heel soort. Oh, hou dat. Nou zo. Heel soort plezier. Piet, leuk dus de best. Ja. Heel veel succes. Zaterdag en snijn. Vanaf 12 uur. Natuurmuseum Friesland. Koren en nog eens een koren. Alle jaar komen. Succes. Oké, 10 dank. Dank wel. Ik en hij de volgende gast. Is dit al klaar? Maar even een citaatje. Vernuftig, gedurfd, loepzuiver schreef de pers over haar eerste plaat. Warm en intiem en diepgaand over haar tweede. Evie de Visser. Ben je al benieuwd wat de reacties op de derde zullen zijn? Ja, nou, ik heb al wel wat reacties gehad, want hij is al net eventjes uit. Een week denk ik nu ongeveer. En reacties zijn goed geweest tot nu toe, dus ik ben blij en opgelucht, ja. Nachtvlinder. Nachtlicht. Of nachtlicht, sorry. Oeh. Een nachtvlinder is Excuus. mooi, geeft niks. Goed. Nachtlicht, ook voor jou een aanleiding dat je deze titel hebt gekozen? Ja, het is grappig. Ik hoorde Elske net vertellen over de krachtige en de zachte kant van mensen. En nachtlicht heeft ook, is een beetje tweeledig. De donkere en de lichte kant van mensen heb ik een beetje gepakt. En ook, ik heb een aantal liedjes gemaakt waarin dat woord steeds terugkwam. Blijkbaar was het iets wat me inspireerde en ik vind het een interessant plaatje. Dus ik schrijf graag een beetje visueel, dat je dingen voor je ziet. En dat vond ik bij nachtlicht interessant. Is nachtlicht voor jou meer een gevoel dan? Of ook echt van... Je rijdt door de stad, heb je een heel ander nachtlicht dan bijvoorbeeld over het platteland. Precies, en dat vind ik ook interessant. Sowieso de tweeledigheid van heel veel dingen. Maar dit is ook de stad en de natuur zit erin. En ja, het is iets universeels heeft het wel. En dat vind ik dan tof, ja. We praten straks verder over. Je gaat 2 liedjes doen. Ja. Eerst eentje, welke ga je doen? Eerst één, deze heet Naartoe. Evie de Visser. Ik sta versteld, daar kijk me te lang aan. Ze hebben een raam in het dak boven onze tafel gemaakt. Van mij mag je vragen wat je wil, het maakt niets uit. En ik vraag nergens naar. Oh. Ik sta
Van mij mag je roken tijdens het diner. Ik krijg hem niet waar ik hem hebben wil. Was ze maar wel weten waar naartoe we gaan. Hij ziet het ook aan de andere kant van het café. Blijft iemand helemaal alleen over. Ik denk dat je meeleeft, maar ik weet het niet zeker. Weet je dat allemaal ook nog? Nog hoe dat was en we pakken de tram. En even later zijn we zo onder de mensen. Dat ik je niet eens meer kan verstaan. En jij mij niet. Je kijkt me veel te lang aan. Hoe was ze maar wel weten waar naartoe we gaan. Hoe was ze maar wel weten waar naartoe we gaan. Ik denk dat hij verliest vandaag. Hij heeft geen tijd te verliezen. Het tikt hier tegen het dak. Het tikt hier tegen het raam. Hij hoeft geen dank te verspillen nu en geen geld te verkwisten. Het tikt en ik tel wel. En ik tel wel. En ik tel wel. En ik tel wel. Prachtig mooi. Veske, het zit op haar nieuwste album dus. Nachtlicht. Ik zal het nooit meer vergissen. Oké. Barcelona. Heb je de hele plaat daar geschreven? Nee, ik ben daar naartoe geweest voor een paar weken, omdat ik heb mijn eerste plaat al lang geleden uitgebracht. En na het spelen met die plaat had ik voor het eerst een periode waarin mijn hele agenda zo was leeggeveegd voor schrijven. En toen heb ik heel veel thuis gezeten eigenlijk. En toen ging ik zo'n heel introspectieve, mijmerende plaat maken. En nu dacht ik ga gewoon weg en erop uit. En zorg dat ik veel input heb en prikkels en nieuwe prikkels ook. En dan ga ik hopelijk een wat extravertere plaat maken. Dus dat heb ik gedaan. En onder andere Barcelona zit wel een beetje op die plaat, ja. Wat we straks nog gaan bewijzen met de clip is dat je nu hier solo staat. Maar eigenlijk is het een bandplaat, hè? Ja, best wel. En ik ben ooit wel begonnen als singer-songwriter. Meer uit een soort besluiteloosheid, denk ik. Ook dat ik gewoon een gitaar had en mijn stem. En dat ik daar dan maar liedjes mee ging maken. Maar ik hou wel erg van een voller geluid. En ik hou wel van leuke producties en vernieuwende klanken en dat soort dingen. Dus ik heb eigenlijk mijn band gaandeweg steeds meer betrokken bij live en ook op deze plaat inderdaad. Maar bij het schrijven niet? Nee, het schrijven doe ik nog wel echt alleen. Ja. Eigenwijs. Ja, daar ben ik dan inderdaad wel een beetje een eigenwijze in. Ja. Nou, dat mag toch? Ja, ik denk dat dat ook oké is. Ik vind het ook moeilijk samen schrijven. Dat is echt iets wat niet bij mij past. Ik moet een beetje in mijn eigen hoofd kunnen ronddwalen zonder dat iemand me daarin onderbreekt eigenlijk. Beetje mijmeren. Mijmeren alsnog, ja. Ben ik ook heel goed. Even Barcelona, plaat klaar. Vanavond heb je een try-out in Neushoorn. Volgens mij heb je gisteravond ook nog een try-out gehad. Ik heb gisteravond in Amersfoort een try-out gehad, ja. Klopt. Ging die trouwens? Nou, best goed, maar we moeten nog meer try-outen, want het is veel nieuws en technisch ook om het allemaal bij elkaar te krijgen. We hebben vanavond zeker nog een try-out nodig, maar de liedjes zitten er wel in. En we hebben heel hard geoefend, echt. Dus... Ja, maar je zou zeggen, hè, die liedjes zijn klaar, de plaat is opgenomen. Nou staat alles wel vast, maar vertaald naar een live optreden,
dat wordt dus een ander verhaal. Zeker, want we hebben het is niet echt alleen een bandsound. Het is ook best wel elektronisch. Het heeft een klein beetje R&B-invloeden. En omdat het ook elektronisch is het veel technisch gedoe eigenlijk. Het is een combinatie tussen akoestisch en elektronisch en een bandgeluid. Dat vind ik altijd tof als die verschillende kanten elkaar een beetje ontmoeten. Maar het is niet zo dat we dat live heel hard gerepeteerd hebben en toen op de plaat gezet. We zijn echt in de studio gaan experimenteren en hebben de hele plaat daar eigenlijk uitgevonden. En nu moeten we dus live uitvinden hoe we dat dan gaan brengen. Dat is wel een nog interessante uitdaging. Dat is ook wel leuk weer in dat hele proces. Jong dus, Neushoorn, daar ben nog even mijn locaties voor. Prachtige zaal, maar een prachtige band en geweldige songs. Get to know web bewezen, want je gaat nog een liedje schrijven. Hoe heet het? Het liedje heet Scheef. Ja. Live in Noorderwien. Ook hier is het druk. En de mensen zijn praatgraag ik. Pas me aan en ik rijd de rotonde bijna rond. En ik hoop dat ik hoop heb. En wil dat ik door wil. En soms kijk ik om naar de Noordzee en dan duik ik op je onder. Zo het zand uit mijn haar onder water, daar waar ik mezelf niet hoor. Ook hier is het hoog, de balkon zang is scheef en ik kijk steeds naar een raam aan de overkant en ik zie het mezelf zien. Nu doe ik mijn werk in een leeg café, ik heb hier ruimte en ruis van de radio, anders hoor ik mezelf gaan. Ik leg alles uit en ik zing de wereld toe, maar sluit niets af. En dan soms kijk ik om naar de Noordzee en dan duik ik op je onder. Zo het zand uit mijn haar onder water, daar waar ik mezelf niet hoor. Ook hier is het hoog, de balkonzang is scheef en ik kijk steeds naar een raam aan de overkant en ik zie het mezelf zien. Nu doe ik mijn werk in een leeg café, ik heb hier ruimte en ruis van de radio, anders hoor ik mezelf gaan. Ook hier is lawaai en de mensen zijn praatgraag. Ik rijd duizelig rond tussen stadsgeluidsgolven, tot we langzaamaan boven komen drijven. En ik zie dat we traag maar vanzelf boven water komen. Piekenvel, zeggen wij in het Fries. En wat betekent? Kippenvel. Kippenvel, nou, dankjewel. Kun je vanavond nog gebruiken. Ja, dankjewel, super. Ja. Album uit, inmiddels te verkrijgen op diverse podia natuurlijk, iTunes en dat soort dingen. De tour zit er dus aan, er komen nog een paar try-outs. Komen nog een paar extra try-outs bij jou, bij dus? Nou, daar zitten we wel een beetje aan te denken. We gaan vooral nog een beetje repeteren. En dan in maart doen we inderdaad een hele clubtour. En dan gaan we België en Nederland. En dan dichtstbijzijn, dus voor mensen uit Friesland denk ik Groningen. Dat is te doen hoor. Ja, Groningen in de Grand Theater denk ik. Ja. Dat wordt heel mooi. Goed, ik heb de clip gekregen inmiddels van jou en die is met de hele band. Dus ik stel voor om ook maar even te bewijzen hoe je dat met band doet om de clip nog even te draaien. Zit het verhaal bij je? Volgens mij heb je er een kunstenaar voor gevraagd om die te maken. We hebben voor het artwork een kunstenaar gevraagd en voor de video Max Mana eigenlijk een hoe zeg je dat? Iemand die animaties maakt. Dus hij kan heel goed videoclips maken en hij animeert ook. En we hebben een video gemaakt met freedivers. Dat zijn mensen die zo 4 tot 8 minuten onder water kunnen blijven. Dat is niet normaal. Die hebben we dus ook onder water gefilmd. En dat kunnen jullie op de videoclip zien. Ja.
Tot de volgende keer. Oké. Succes vanavond. Ja, dankjewel. Evie de Visser, jong in Neushoorn dus. En dit is de clip, mij inderdaad het artwork van de prachtige kunstenaars. Tjoim No en jij hem ook op de radio trouwens. Dus Evie de Visser. En wat mij al belangrijk alvast naar het Nijs, want dan geven we het erom met Elske de Wal onderhoorn en Marit Anne. Ook hier is het druk. En de mensen zijn praat graag ik. Pas me aan en ik rijd de rotonde bijna rond. En ik hoop dat ik hoop heb. Wil dat ik door wil. Soms kijk ik om naar de Noordzee en dan duik ik op je onder. Zo het zand uit mijn haar onder water, daar waar ik mezelf niet hoor. Ook hier is het hoogtebalkon zo geschreven en ik kijk steeds naar een raam aan de overkant en ik zie het mezelf zien. Nu doe ik mijn werk in een leeg café, ik heb hier ruimte en ruis van de radio, anders hoor ik mezelf gaan. Ik leg alles uit en ik zing de wereld toe mij. Sluit niets uit. Soms kijk ik om naar de Noordzee en dan duik ik op je onder. Zo het zand uit mijn haar onder water, daar waar ik mezelf niet hoor. Ook hier is het hoogtebalkon zo geschreven en ik kijk steeds naar een raam aan de overkant en ik zie het mezelf zien. Nu doe ik mijn werk in een leeg café, ik heb hier ruimte en ruis van de radio, anders hoor ik mezelf gaan. Ook hier is lawaai en de mensen zijn praatgraag. Ik rijd duizelig rond tussen stadsgeluidsgolf, tot we langzaamaan boven komen drijven. Evie de Visser, we draaien nog eens helemaal met het nummer scheef. Prachtige clip, maar we gaan nou naar het Nijs met Tiete Science. Baby, get into the set. I said, baby, I don't know what's there. She said, all I wanna do to you is take you with me everywhere. So I said, okay, baby, take me everywhere. Take me to the day and take me to the night. She said, oh, pretty honey, don't you kid with me? You know I really don't have the kind of time. Still I said, baby, you can have me, and I got right in. See, I was thinking if she took me, I could test the skin. My babe, all I taste is her lies. Mooi. Die staat op de monitor. Ja, hoor.
Altijd terug op Willem. Ik ga een t-shirt laten maken, altijd terug op Willem. Eerst. Ga je met die loop... Nee, ik zei niks. Mooie muziek op nota, lekker divers, maar daar is dit programma ook absoluut bekend om. Noorderwind Live, dus het muzikale Dwarsplein. Straks Marit-Anne, met een hele fantastische violiste erbij. Ben je al een beetje zenuwachtig of net? Ja. Dat hindert niet, dat jet erbij. Ja. Hartstikke mooi. We beginnen eerst weer naar Elske en Femke en de hele band. Wat ben je zo'n dirigeer? Nee, ik heb geen idee. Ik wie gewoon aan het kleven, maar nou ben ik er. Ik heb geduld. Ja, gelukkig. Hey, toevallig ik me even hoe schreeuwproces kunt zitten. Hoe hast u dat doen met deze plaat? Na mijn tweede plaat had het wel even skof door, voordat ik weer eigenlijk ons scrollen gong. En ik rekte toen ik bij mijn label wij. Dus toen dacht ik, ja, wat mat ik nou, wat zil ik nou? En dat had wel even skof door. En toen ben ik eigenlijk langzaam weer begonnen met scrollen. En toen dacht ik, nou ja, ik weet net dat ik ooit nog een plaat uitbrengen ga, maar laat ik het maar gewoon opnemen, want dan hebben we het maar. Dus we zijn eigenlijk in 2013 al de studio ingang. Wow. Dus en toen steeds met tussenposes. Dus maar tussenpozen, hoe zei ze dat? En weer op naar de studio ingang, weer naar je noemers en orennoemers vonden dan weer. Dus ik denk dat we iets van zo'n 20 noemers opnamen hebben. Ongelooflijk. Komen de tredje op de plaat. Dus 2 jaar ben we er af en aan mee bezig geweest. Ja. Zij steeds wij, maar het screwen zelf, was dat wel al in het ding? Ja, dit keer, nou toevallig zei inderdaad, het scroll mijn oor is best wel heel lastig. En ik heb dat een hoop dingen voor de 2 eerste platen. En deze plaat heb ik eigenlijk helemaal zelf screun. Maar uitzondering van één noemer, wat we dadelijk spelen gaan, heb ik mij een Amerikaans screun in Volendam. Ja, natuurlijk. Volstrekt logisch. Ja, nou, hoe heet hij? Hij heet Seth Jones. En hij wie eigenlijk daar om te scrollen mij Simon van Nick natuurlijk. En de 3 J's. Maar een die voel uit. En toen belden ze mij op van, hey Els, was Toma. Was Toma. Want we gaan die oer. En die jongen die had niks te doen. Dus toen ben ik erheen gegaan. En dat was hartstikke leuk. Dus, wat een grappig verhaal, joh. Ja. En dat game nou doen? Dat gaan we nou spelen. Dan hou ik me gauw stil. Ja. Hoe heet het trouwens? For Love. Hartstikke wel. You tell a little lie to yourself. You tell it till you think it's true. You tell it to someone else, someone that you never knew. You give away all you got. You give everything you have. You give until it breaks your heart. Leaves you there with nothing left. The things we do, the things we do, the things we do for love. Craziness, it makes no sense. The things we do for love. I always fall so hard, but I can never make it work. Keep giving it another try, but I don't guess I'll ever learn. The things we do, the things we do, the things we do for love. Yeah, it's craziness, it makes no sense. The things we do for love. We do
Prachtige noemers. Eerste wie al heel mooi, deze tweede ik nog schreeuw mij een Amerikaan. Leest van zijn jongen dan nog iets? Had hij een oren insteek? Nou, eigenlijk kom ik nooit met een soort idee als ik scroll mijn oor. Maar dit keer hier ik al een heel skoft The Things I Do For Love. En ik kwam er eigenlijk net uit en ik dacht, nou ja, zal ik dat dan meenemen? Dat is natuurlijk altijd spannend, want het kan helemaal verrooien en het kan helemaal een kant op gaan die is net worst. En dan is die idee eigenlijk voort. Maar dit pakte zo goed uit. Wij vulden elkaar eigenlijk heel mooi aan hierin. En ja, het is mooier dan dat ik dacht hier. Dus dat is eigenlijk het mooiste van een co-write, als het samen scroost. Ja. En dat was ook wel eens jij erin, toch? Ja, ik heb dat eigenlijk voor mijn twee eerste platen een heel soort dien. En toen hier ik dat nog... Je is toch in New York, of niet? Toen zit ik in New York en in Londen en in Zweden, overal en nergens. En uiteindelijk, ja, dan... voor deze plaat heb ik natuurlijk een hele hoop thuis werken. Omdat ik natuurlijk krijg mem weer. Dus als herren slipte, dan kon ik mooi scrollen. En dan is het ook makkelijker om thuis te scrollen. En ik hier gewoon een hoop te vertellen. Dus ik hier net echt de behoefte om heel vol in mijn oren te scrollen eigenlijk dit keer. Maar dit weer een mooie verrassing. Ja. Een echte Elske plaat. Kom straks weer bij die. Dankjewel. Goed, ik ga naar de volgende dame. Marit Anne zit er op de voorkant van haar cd. Ik let het even voor de mensen die nou televisie of de Omroep Friesland app of omroepfriesland.nl aan de voorkant even zien. Something old, something new. Tietje Vlien is hier een beetje debuteerd, maar ik wil zeggen. Zij hier eigenlijk al heel lang, maar ik zei ze, Marit Anne, wist al bezig met muziek. Maar het had heel lang voordat je op een podium stond hier. Klopt, ja. Is het veilig op de bank thuis, hè, zoals het gaat. Zoals het ook, ja, maar zo moet het ook een beetje beginnen. Ja, eigenlijk wel. En dus ik ben al inmiddels 39, ik word weer 40 dadelijk. Het wordt dus een keer tijd, hè? Ja, wel hè. Vind ik ook. Ja, er komt van alles tussen. Joh. En je hebt, ga maar een vak leren. En, ja. Maar het blijft kriebelen. Het moet op een gegeven moment gewoon. De muzikale boodschap. Ja, eigenlijk wel. Er staat wel in een boekje 24 jaar verlien begon het al een beetje. Ja. Begon het echt met noemers schreeuwen en zo? Ja, eigenlijk bijna gelijk. En ik heb inderdaad op mijn 14e een gitaar gekregen van mijn vader. Zo van, dit gaat je van de straat houden. Helpt dat? Ja. Oh, mooi. En dat ik in een heel klein dorpje woonde, dat hielp ook, denk ik. Maar het was inderdaad zo, ik begon gitaar te spelen en ik kende mijn eerste 3 akkoordjes en dan kan je een liedje gaan maken. Dus daar ben ik vrij snel mee begonnen. Ja. Zelf tekstjes schrijven en tekstjes veranderen op bestaande liedjes. En, ja. Waar is mijn naam? Want ik had ze al een beetje geïntroduceerd. Violiste. Mijn dochter, Mila, 9 jaar. Ja. En een orenkant? En Johnny Orlando, percussionist. Die begeleidt mij al een tijdje inmiddels. Een paar maanden lang zijn we druk bezig. Zullen we het eerste nummer live doen? Zullen we doen? Van het nieuwe album neem ik aan? Ja, klopt. Hoe heet het? Nummer 4, Her Lies. Het is een cover en Mila speelt mee met de viool. Marit Anne, live in Noorderwien. Why do you keep seeing things now they don't exist? I said, baby, I love you. What can I do? I'd probably love you till the day I die. She said, well, pretty honey, if that's true, then give me all them pretty eyes. So I said, baby, you can have them, you can have my eyes. See, I was thinking if she took them, I won't see her lies. My baby, all I taste is her lies. Said my honey, all I taste is her lies. I don't know what's there. She said, all I wanna do to you is take you with me everywhere. So I said, okay, babe, take me everywhere. Take me to the day and take me to the night. She said, oh, silly honey,
don't you kid with me? You know I really don't have the kind of time. Still I said, baby, you can have me, and I got right in. See, I was thinking as she took me out and danced. My babe, all I taste is her lies. Said my honey, all I taste is her lies. You can have me, you can have my eyes. I was thinking as she took me, I can taste the lies. My babe, all I taste is her lies. Said my honey, all I taste is her lies. Said my babe, all I taste is her lies. Wauw. Nou, wat vond je er zelf van? Ik vond het mooi. Ik ook. Ja? En de zenuw een beetje voor nou? Ja. Durf nog meer, noem eens mij? Nee. Nee, dit weer de enige? Hij komt op YouTube, hè? Kun je het waarom zien? Ja. Ja? Was dat wel? Ja. Mooi, hartstikke mooi. Maar dan, ik had de CD in de hand, verdijd ik heel symbolisch. Begin hier in het begin van het programma Gerard Nijborg, die zit tijdelijk in een rolstoel. Du was ooit ook in een rolstoel zitten? Ja, iets langer. Hoe lang? 3 jaar. En het idee, ik hoor van, kom ik er ooit wel weer uit? Ja, eigenlijk was het het verhaal van de artsen van mevrouw wend er maar aan, want die komt er niet meer uit. Dit is het leven. Ja, alleen daar was ik het niet mee eens. So what happened? What happened? Ja, het ging heel lang inderdaad slecht. En op een gegeven moment had ik zoiets van, ik voel me beter worden. Ik denk, ik ga eens wat proberen. Dus ik heb mijn krukken gepakt. Eerst in huis. Toen een blokje om het huis. En vakantie naar Italië. En lekker in de zon. Goed weer. Daar ben ik met de rolstoel naartoe gegaan. En het is heel erg handig hoor, op het vliegveld. Want je hebt overal voorrang. Superleuk. En vervolgens heeft de rolstoel opgevouwen 3 weken lang in het vakantiehuis gestaan. Niet nodig gehad. Maar even, stierst er niet eens op en het is gebeurd? Met een kruk toen nog. Alleen, het was soepel en warm weer en het ging allemaal beter. Ik dacht van, moet ik volhouden. Ja. Dus toen ben ik veel gaan lopen en zwemmen in de zee. En toen kwam ik terug en toen zei ik, nou ga ik voor. En ben ik elke dag een blokje omgegaan. Eerst over de parkeerplaats en toen steeds een bochtje verder. Voordat ik het wist, binnen 3 maanden liep ik vanaf Drachten door de Wilgen, door Bombergen naar huis. Had ik een rondje van 9 kilometer te pakken. Toen dacht ik van, volgens mij komt het wel weer goed. Dus, wat een verhaal. Ja, toch wel hè. En als de die muziek dus wat oppakt? Hoor? Ja, eigenlijk wel. Want ik had zoiets van, als ik dit kan, wat kan ik dan nog meer? Ja. Nou, een cd opnemen, in de studio zitten, televisie, radio. Maar dit eindigen. Ja, ik weet het niet, we zien het al. Ja. Ik ga lekker doorzogen. Ja. Nou, ik vind het een heel bijzonder verhaal. Welk nummer is het nou aan? No. Morire Bisogna. Het is een mix van Feeling Good samen met een heel oud Italiaans gedicht. Zo is weer Italiaanse tussendoor. Een beetje Zuid-Europese invloeden, Joert. Maar het dan. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, and you know how I feel. Rays drifting on by, and you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Yeah. And I'm feeling good. Oh, come ti già,
pensieri. Non andrà a finire, bisogna morire, bisogna morire, bisogna morire. Facing the same, you know how I feel. River running free, and you know how I feel. Blossom in the tree, and you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, and it's a new life for me. And I'm feeling good. È un sogno la vita che farsi gradire, che breve oire, bisogna morire, non fa medicina, non giova la china, non si può guarire, bisogna morire, si muore cantando, si muore suonando. La sera s'ampogna, morire bisogna, si muore danzando, bevendo, mangiando, quella carogna, morire bisogna, morire bisogna, morire bisogna. Dragonfly out in the sun, and you know how I feel, don't you know? Butterflies are having fun, and you know how I feel. Sleep in peace when the day is done, and you know how I feel. It's an old world, then a bold world, and a new world for me. And I'm feeling good. Giovani puti e chi, uomini tutti, son danze ne rire, bisogna morire, sani l'inferno, i bravi di lerba. Tutto andrà a finire, bisogna morire, e quando nemmeno ti penti nel seno, tu andrà a finire, bisogna morire, se tu non ti pensi hai persi le sensi, sei morte puoi dire, bisogna morire, bisogna morire, bisogna morire, bisogna morire, bisogna morire. And I'm feeling Feeling good. Ja, dan kwam Nina Simone ook nog even op een hoekje zien. Prachtig. Marianne. Dit noemen ze die derde op het album, toch? Jawel. Jawel? Oh. Morire bisogna. Oh, ja, ik dacht Feeling Good. Ja, ik dacht die Engels. Niet meer Kitty Park van Brel. Zit er ook nog aan? Klopt. Een bijzonder verhaal. Het is een nummer dat grijpt mij. Ik heb heel lang moeten oefenen met het nummer om uit te kunnen zingen zonder tranen over mijn wangen. Dat is, de tekst grijpt me heel erg aan. En ja, ik denk dat iedereen boven de 30 wel die situatie een keer heeft gehad. Zo'n relatie waarin je net wat te veel van jezelf weggeeft. Ja, het hoort bij het leven. Hè? Ja, het hoort bij het leven. Ja.
Doe je meestal een hele protte met die nieuwe album. Something Old, Something New. Het is uit, maar het Anne, de speelt nog in je nummer. Welke? Breathe. Een eigen nummer, zelf geschreven. Live in Noorderwien. Als ze maar nog even wat technische dingen aan. Oké. Maar het Anne. Say if the morning comes and you don't see the light, those clouds of gray are blinding your sight. Maybe, maybe you keep longing for the night. Always someday it will be alright. You need to go on, be strong, move on, hold on. Go on, be strong. Go on, be strong, move on, hold on. Go on, be strong. Just keep on breathing. Just keep on breathing. Say if your eyes hurt so bad from crying. Life just never seemed so sad before. And if you just don't say why you still be trying, and you feel like you can't take it anymore, still you need to go on, be strong, move on, hold on, go on, be strong, go on, be strong. Hold on, go on, be strong. Go on, be strong. Move on, hold on, go on, be strong. Just keep on breathing. Just keep on breathing. Yeah, maybe not tomorrow, but there will be a brighter day. You wake up with the sun and the sunshine on your face. Right down and there, you know you made it all the way. So keep on breathing, listen what I say. You need to go on, be strong, move on, hold on. Go on, be strong. Go on, be strong, move on, hold on. Go on, be strong. Go on, be strong, move on, hold on. Go on, be strong. Just keep on breathing. Just keep on breathing. Breathing. Breathe out. Breathing. Breathe out. Marit Anne, dankjewel en succes. We gaan op naar het Nijs, daarna ben wij er weer. Graag dadelijk.
Ja, ze moeten even naar de boeren staan. Peter staat daar. Nee, maar we moeten elkaar een beetje, jullie moeten elkaar goed kunnen zien voor koortjes. Zal ik een beetje zo gaan staan? Inzetjes. Beetje gedraaid. En ik moet, ja, uiteindelijk maakt het volgens mij niet zo. Oh yeah, Martin Baby for the more. Zie je me wachten? Into the devil's arms. Devil's arms. Oh, zie later. There's an evil child in the devil's arms. Ooh, yeah. Ooh, oh, yeah. I got the music in me. Zo sluiten we me af mee. Yeah, mag ik mijn dingetje opnieuw? We gaan alsjeblieft een liedje spelen. Even spelen, oké. Devil's Arms. Ooh, yeah. Long ago, little girl went to the crossroads. Left her home for the road to where the wind blows. From a hill further on, she saw a county line. Up there, a man gave her some brandy wine. Ooh, I'm just a lonely rider. Ooh, you wanna flag a ride into the devil's arms. The devil's arms. There's an evil charm in the devil's arms. Ooh, yeah. All right. You can run, go ask Willie Brown. Come along in my car, we can still bear a house, baby. Far away in the dirt down by the riverside. Mother prayed, please Lord have mercy on my child. Into the devil's arms. The devil's arms. There's an evil charm in the devil's arms. Ooh, yeah. Ooh, I'm just a lonely rider. Ooh, you wanna flag a ride into the devil's arms. The devil's arms. There's an evil charm in the devil's arms. Dankjewel. Hou dat vast. Hou dat vast. Hey, hey.
Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur van de komen er 2 cameraman op beeld. Dag heren, nou, alles goed? Dag Gert. Hallo, goed. Bij waar ben ik nog in bel? Bij Jorrit of? Je bent nu bij mij. Nu bij Jorrit. Pak Jorrit heeft nou een leuke mop of net? Oh, een leuke mop? Nee, sorry. Maar ik heb je niet bedenken? Ja, daar komen we er straks op. Volgende jaar horen dan. Volgende jaar horen. Nou, dat mag al je kennen. Goed, wij gaan een prachtige mik hier. Het is al hier heerlijk ingetogen, mooie muziek, goede muzikanten. Ik ben er wel hartstikke blij van. En zo aan het begin van het hier achter de bar nog steeds Jim Treien. Je mag even een koekje nemen, jongens. Ja. Ja. Nog plan voor het weekend eigenlijk? Plan, ik geef het wel. Ja, morgen even naar Amsterdam, vriendin op ziekje en snel gaan we naar het zwembad. Ja hoor, dus ja. En dan neemt de hele club mee? Nemen we de hele club gezellig mee, ja. Eerst Amsterdam. Goed. Ik geef naar Elske de Wal en de hele club. Natuurlijk ook mijn Femke, collega van mij. Wanneer komt toen mij zijn plaat uit? Net. Het wordt ambities gewoon trouwens. Nee. Echt net? Nee, echt. Jongens zijn mooi. Ja, nee, maar ik vind het gewoon echt te gek om mijn oren, zeg maar lekker in de achtergrond, de korkjes te dwan en liep maar een beetje gitaar spelen of orendingen, piano, whatever. En lekker jongen, dat vind ik eigenlijk veel leuker als wat Elske doet. Ja. Want wat zij doet, ja, heavy shit. Ja, respect je. Ja, absoluut. Dus dat, nee, liep mij maar lekker dit wel, dan ben ik helemaal gelukkig. Wel jammer eigenlijk. Hè? Ja, het is... Dat was plegen. Toen al. Nee, maar op het album zit een nummer wat wij met Femke, wat stukjes alleen nog jongen, dus eigenlijk wat ik skreun had voor ons beiden. Dus dat is ik wel heel leuk, om dat met zijn beiden te doen. Maar ze maakt het zelf, als ze dat wil, dan maakt ze dat doen en dan is het helemaal prima. En dan ben ik natuurlijk de eerste die voor ons zit. Zo is dat. Brul ik ook nog mij. Goed, Kenijn Borman. Allemaal goed jongen, hè? Ja, we doen ons best. Overval me een beetje, Willem. Ja, dat kan. Hij is hier een beetje te mijmeren. Ja. Goed. Ja, hou hem er maar bij. Ja, ik denk even, maar toen werd dirigeren, heel ingewikkeld. Welk noem ik het wel? Wat gaan we dan? Oh ja, Hercules. Ja, maar nou mooi. Elke keer wel. Heard of a man, one against the world. Have you heard of a man that turned gravel into pearls? You say there's no such thing as legends and dreams. Oh, there ain't no such thing to go from servant to queen. But I need you to believe. Oh, I need you to believe. If your clouds are made of stone, I would still build my home on the ruins of your rain. So let it pour.
Elske de Wal en haar plaat is gelukkig clear. Balloon Over Paris, dat begon het mij. Daarna weer het Brave en Old Velvet Soldier. Lijkt hij al in de winkel trouwens? Nee, Takkenwiek is het te vier. Has hem al? Nee, hij is nog... Krijg je dat gestrest? Verschrikkelijk. Hij leidt nog bij de perserij. Oh. Maar het is de bedoeling, Thomas, die dan hebben première in Ljouwert in Harmonie. En dan is hij daar al wel verkrijgbaar. En dan de Orendijs officieel via iTunes. Dus ja, maar het is altijd spannend. Het maakt altijd weer op haar en snaan. Wat is dat al wat, hè? Nou, nevens mij sinds het ontstaan van popmuziek is het altijd op het laatste moment. En dan lezen er dan geplaten, vroeger vinyl in Duitsland. En dan komt maar een cd-praatje ervan. Ja, we hopen dat we het heel hier. Ja, verschrikkelijk. Dus ik heb ik alle keer zijn, dat doe ik de volgende keer hoor. Maar dat helpt. No way. Ja, no way. Precies. Wat had je al jezelf dienen? Want we zei het leven, had ooit bij een grote platenmaatschappij zitten. Nou, doe je eigenlijk alles zelf. Maar wat hoort dat in, alles zelf doen? Nou, in het kwart zijn is dat alles de financiering eigenlijk van het de hele plaatgebeuren, dus opnames en gewoon zelf maar denken, oké, we gaan de studio in, nou, we zien wel hoe het eruit komt. En ik heb begin dit hier wel een label opzocht en die had het helemaal luisteren en die zei, ja, te gek, dit moet gewoon uitgebracht worden. Dus die pakken het maar op vanaf het moment dat de master, dat is dus het finished product, is maar dat het helemaal clear is, dan pakken zij het op. Dus dat stuk nemen zij oer. En wel lekker. Dat is heel fijn. Ja, dus dan dat hoef ik nou, dat ik loslid en dan kan ik gewoon me focussen op het spelen en daar toch ik een beetje van genieten. Joert, ik ben hartstikke blij, dat is de beste trouwens, promotie natuurlijk. Wat zit er nog meer in het vet? Nou, we gaan, de single komt ik uit, dus er komt de videoclip bij. En we gaan nog spelen bij de orenradiostations, die collega's bij 538 en Tros Muziekcafé. En hopelijk nog wat televisie, maar dat is echt altijd op het laatste moment. Dan kist Samma bellen weer van, ja, de kist jong komen bij, neem het maar op, televisieprogramma. Dus ik hoop dat ik het waan, dus we zullen het zien. Maar wel belangrijk, hè? Want die plaat maar natuurlijk, er moet wat bekendheid omkomen. Recensies helpen net altijd alles meer. Dus du hast het vooral natuurlijk voor radio en televisie nodig, maar dat komt dus al hier. Dat hoop ik wel. En ja, het is natuurlijk die tour die we doorgaan die erin tot en met maart. Dus ja, daar haast ik nog wel tijd om hier en daar wat te promoten. Maar ja, dat is wel de manier om mensen naar de theaters te krijgen. Want ons weten ze net als de best. En dat is wel jammer. Begint in harmonie. Kijk, maar deze band, deze hele setting? Behalve Johannes. Johannes is dus een special guest voor Joert. Ja, dat is... Maar die is nou mij. En in principe is hetzelfde bandje als altijd. Ja. En dan is het integraal het album doen? Of geef er nog wat oren doen? Ik ga wel toch zeker nou helemaal van begin tot einde in de theatershow spelen. Maar dan is de eerste helft voorbij. En dan moet er nog een tweede helft komen. Ook ik alles is maar de oren noemen ze het maar ik dacht het wel, is maar troggelkoor en de reden 3 is wel het thema Velvet Soldier. Dus die twee kanten die ik keer beschreven, dat is wel de reden 3 tussen de hele show. 21ste in de harmonie en ik Drachten Lawaai is nog doen? Ja, Lawaai en de Posthuistheater ik nog. Ja. Dus in 3 keer in Friesland. En de rest in Nederland. Een hele list. Ik lees aan net al hier voor, maar Hogeveen, Jereveen, Zoetermeer, Nijverdal, Alphen aan de Rijn. Ja, echt het hele land. Amsterdam. Kleine komedie, trouw wel leuk. Ja, dat is superleuk. Ja, dat is echt een hele mooie sale. Ja, dus daar heb ik heel veel. Ja, ik hoor al heel veel zin in, maar daar ik. Ja. Het laatste nummer doet? Het laatste nummer is het laatste nummer wat ik bijna skreun heb voor het album. En dat Yet Sing Me Home. Green grass is waiting on the edge of my dreams. I have led myself to believe. Keep on walking, he said, the man with a plan. But our plan is one without peace. When all is said and done, and your days grow old, unwrap your heart from the grip of your souls. Ask all your friends if there's ever a time, then please sing me home, la la la. Sing me home, la la la. Let the notes of this song whisper your name. Hear the words and the stories they tell. Bring you hope and sing along to courage and
Tory bell. Yeah. When all is said and done and your days grow old, unwrap your heart from the grip of your swords. Ask all your friends if there's ever a time. Please sing me home, la la la. Sing me home, la la la. I can hear this song over and over. I keep singing this song so long, it's not over. Unwrap your heart from the grip of your sword. Ask all your friends if there's ever a time. Then please sing me home, la la la. Sing me home, la la la. When your days grow old, I need you to sing me home. Let's call the angels if there's ever a time, and sing me home, sing me home, sing me home, sing me home. Piekenvel. En dat album, dat kunnen de dat moet een groot succes worden. Prachtige nummers, dankjewel. Heel graag, Dien. Wauw. Leuk om je weer te wezen. Ja, welkom in de Gauws. Hier mag het leeft, jongens. Yes, mooi. Helemaal goed. Ja. Nou, Femke, meen je weer op de radio natuurlijk? Nee joh, ik ga een paar weken vrij. Jeetje. Dat ik natuurlijk met Elske op tour ging. Ja. Dus ik ga het een beetje te druk om dan echt nog de middag van Friesland te doen. Dus nou ja, binnen de komende weekend even muziek. Nou, je maakt grote leek, want dit klinkt net alleen goed. Het komt helemaal goed, maar de 21e nogmaals de harmonie. Daarna Oosterpoort, Grains, mooie zaal. Ja, nou, de zijstelijk alleen de kleine comedie, et cetera, et cetera. Het geeft hoorn. Ja, mooi toch? Mooiste wat er is. Ja, prachtig, ik kan me voorstellen. Dan nog even los hiervan, Neushoorn. Hij is een hele succesvolle Jannehoorn. Die serie gaat nog trolley ook, hè? Die gaat terug. Ja, dat wordt een ier. In april, in september en december. En het is een serie van The Roots of. Dus het zijn Mean Roots. En de eerste weer Gospel Soul. En de tweede is Country and Bluegrass. Dus dat wordt ik wel heel leuk, denk ik. God in de gaten. Maar eerst de tour, de plaat en alles wat erbij zit. Jongens, dankjewel. Doe maar toch ergens heen, jullie ook? Ja, naar Alkmaar. Best of Britain. Best of Britain. Oké. Samen Jasper. Oké, jongens, succes. Zit ze best vrij, jong? Joenwel, naar de motorbeurs in Grijns. Ach, geen midlife crisis? Nee, toch hoop ik. Peter, mag je nog ergens in? Nee, ik ben lekker vrij. Ik ga lekker filmpje kijken, denk ik. Martijn is een technicus. Jongens, Martijn even in beeld. Die kwam kijk bij me. Die had een beetje een vrouwelijke kant. Die zei, du hast hetzelfde kapsel als Nathaniel. Ja, nou, daar hebben we het over gedaan. We zaten net in de kleedkamer. Toen zei hij, dat staat jou vast ook. Ben je een broer of zo? Nee, geef het brilletje even. Dan kan ik zo meedoen daar. Ja, kom Nathaniel, kom er even bij. Nou, mensen nemen de radio aan. Echt het likje broers. Ja, ik ben de gitarist van Sanne. Dit is Peter Krakel hier. Ik zie helemaal niks meer. Gewoon. Jongens, dankjewel. Elke de wel te vinden op Facebook, internetsites, cd, het oeral te vinden. Al te vinden ben ik, ja. See you next time. Dankjewel. Goed. Nou, het berichtje leidt voor de hoorn, maar we beginnen aan de Senna Black. Je mag vast wel eens van een vlogger jet. Nou, ik heb 2 vloggers in het eerst. Harry de Jong, die verleden weekend. En ik heb Ivo Polsma vregen. Contracten tekenen, proteïeld natuurlijk ben. Maar hij dwarde net. Maar ik heb hem voor de wc ropt. Hij had een verhaal. Ik nog hoe David Bowie. Luister maar eens naar deze vlog van Ivo Polsma. Mijn eerste vlog. Harry wie me voor. Dat vind ik dan wel jammer. Maar goed, we zijn heel hip. Allebei, de Harry en ik. Ik woe het maar eens hebben over natuurlijk David Bowie. Het wie, hij is nog verstaan. Nog net een week alleen.
En manje werd het bekend en we waren er deermaal gooid in de media. Het liep wel alsof de grootste artiest eer verstonden wie. Nou, dat is vanzelf net zo, want persoonlijk vind ik de Beatles beter. Dat is natuurlijk een mening. De Rolling Stones vind ik beter. Bob Dylan vind ik eigenlijk beter. De Doors vond ik beter. De Kings vind ik beter. De Beach Boys vond ik beter. Jimi Hendrix vond ik beter. Marvin Gaye, ik vond hem volle beter. Aretha Franklin vond ik beter. De Creedence Clearwater Revival vond ik beter als Bowie. Ik vond Lou Reed vond ik eigenlijk beter als David Bowie. En Neil Young vind ik beter als David Bowie. Van Morrison vind ik beter als David Bowie. Randy Newman, je jaren er haast nooit meer wat van. Hij leeft nog wel. Ik vind hem beter als David Bowie. Stevie Wonder, beter. Tom Waits vind ik beter. Elvis Costello vind ik eigenlijk beter als David Bowie. En dat geldt ik voor Bruce Springsteen. Vind ik beter. U2 vind ik persoonlijk, jouw mooi erover zou denken, beter als David Bowie. Maar dat geldt net voor Pink Floyd. Die vind ik echt minder. En Rick Astley, nou, nee. Maar al met al, David Bowie was natuurlijk een grote artiest. Fantastische nummers zoals Heroes en Gin Ginny en Let's Dance. Dat vond ik zelf wat minder. Maar ik heb een LP mooi, maar oude nummers van Bowie, voordat hij terugbruts. En ik heb er een heel geschikt nummer voor uitgezocht om te draaien op mijn eerste vlog. Dat nummer heet Please Mr. Grave Digger. En een heel apart nummer. Het is eigenlijk geen verske. De jest de wien en daar rint hij blijkbaar over het hof. En dat is de Grave Digger. En dat is David Bowie. En die zongt dan wat. En die wordt langzaam verkouden. En nou, dat leek mij wel geschikt. Want ik weet net, ik wil dat hij goed ik begroeven wordt. Maar daar ben ik niet zeker van. David Bowie. Dus op mijn eerste vlog. Toch wel een redelijk goede artiest, ja. There's a little churchyard just along the way. Used to be Lambeth's finest array of tombstones, epitaphs, wreaths, flowers, all that jazz, till the war came along and someone dropped a bomb on the lot. And in this little yard there's a little old man with a little shovel in his little bitty hand. He seems to spend all his days puffing fags and digging graves. He hates the Reverend Vicar and he lives all alone in his home. Excuse me. Please, Mr. Gravedigger, don't feel ashamed as you dig little holes for the dead and the maimed. Please, Mr. Gravedigger, I couldn't care if you found a golden locket full of some girl's hair and you put it in your pocket. Pour it down. A mother doesn't know about your sentimental joy. She thinks it's down below with the rest of her toys. A ma wouldn't understand, so I won't tell. So keep your golden locket all safely hid away in your pocket. Yes, Mr. GD, you see me every day. Standing in the same spot by a certain grave. Mary Ann was only 10, full of life and oh so gay. And I was the wicked man who took her life away. Very selfish. Oh God. David Bowie, mij wel een heel eigenzinnig nummer. En je hebt het dankzij uw eigen vlogger Ivo Puls mijn hart zien vlogangst oewon. Dat vind ik wel hartstikke mooi. Nee, weer Harry de Jong en dan weer Ivo en dan weer Harry en Ivo. En dat binnen de verste vloggers van dit programma. Allier in de Riff van de Dij weer om te zien op zijn eigen YouTube kanaal. youtube.com/Noorderwien. En daar zullen alle optredens van bijvoorbeeld Juwet op te vinden wezen. Morgen zetten we ze erop trouwens. Dus bij deze. Nou, ik had de gitarist al even introduceerd. Ik ga nu naar de dame. Senna Black. Welkom. Ja, dankjewel. Nou, voort maar even naar de pianist. Waar is de pianist mijn naam? Jasper Blokzaal. Ja. Nou, en Natalia natuurlijk als gitarist. Met zijn prachtige... Venen, yes. Hoe best toen deze heren in elkaar? Ja, wij kennen elkaar al zo lang. En toen ik 15 was, had ik volgens mij mijn eerste bandje gehad met Triality. En daar zaten zij ook al heel vroeg bij. En... nu ben ik 28, dus we kennen elkaar heel lang. Time flies. Ja, zeker, ja. Het hele Senna Black verhaal geven we straks door aan. Want er zit een heel verhaal omheen eigenlijk gecreëerd.
is cliffhanger. We vertellen helemaal niks. Sylvester, noem maar live dan. Is goed. Hoe heet het? Higher. Oké. Senna Black, live in Noorderwin. Lost in the storm. Is this what I'm here for? Never gonna get out, never gonna be proud. I don't want this anymore. Ever since I was born, I have a sense to withdraw. Did I have to let down, make me gonna cry out? I chose the storm to explore. And we go higher, higher, higher. And we go higher, higher, higher than the down. To my family and friends, I never took you for granted. I just entered a storm. Take care of my brother, take care of my sister. Don't let them know that I'm gone. So let me go higher, higher, higher than the down. And we go higher, higher, higher than the down. Hey, what I've learned from the storm is for you to go on. Oh yeah, but I've earned to become wind, hail, thunder, and snow. Snow. Now I'm gonna get out. Now I'm gonna make myself proud. I'm gonna be a dark cloud. Yeah. Now I'm gonna get out. Now I'm gonna make myself proud. I'm gonna be a dark cloud. And we go higher, higher, higher than the down. Yeah, yeah. Higher, higher than the down. We go higher, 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 higher than the down. Yeah, higher, higher, higher. Wow, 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 wow. Indrukwekkend. Straks meer het verhaal, maar natuurlijk ook de live muziek van Senna Black. Maar nu eerst het nice bij Tite Seijers. Ja, we gaan het vreemd bij. Als je het maar helemaal op een manier hebt, maar... Hallo. Lijkt het toch wel uit te hebben. Uit de kraan? Oh, dat is een goed idee. Ja. Weet je ook waar de kraan is of niet? Eén in de kleding. Oh ja, dan ga ik nou wel even kijken. Dat heet Huske toch bij jullie? Ja, Huske. Ja. Kijk. Oh, dat ziet er lekker uit trouwens. Kan ik dit zo pakken? Ja, zeker. Oh, nou.
Ja, ik stel lekker bij de bar hier voor de mensen die de radio aan. Achter de bar nog steeds. Wouter zoekt zeg maar even Wouter. Ja, klinkt goed. Hartstikke goed. Wouter van Walsen aan optreden in verband met zijn theatertour. Achter de bar nog even de heren. De meiden wel wat koekjes voor, hè? Ja, dat weet ik. We hebben al wat uitgedeeld, maar er zijn nog niet zoveel die. Neem ze snij mij net zwem. Nou, ja, kan wel. Ja. Lekker klef. Ja, ik kan tenminste lekker uitslapen, moet ik zelf in jou, dus vind ik wel lekker makkelijk. Oké, dat scheelt wel inderdaad. Goed, kom straks weer bij hem. Ik ga naar die meneer die bijna wat opera-achtig gewoon het jong is. Dag Wouter, jongen. Achtig, nee. Nou ja, dat is komen omdat ik een beetje geïnspireerd ben door Pietrix. Want ik heb met mijn broer en Pietrix Roosendaal heb ik een bandvoorstelling geregisseerd. En zij is operettezangeres. Dus misschien dat het daar per ongeluk van komt. Nou, waar weet ooit nog eens. Ja, je weet het maar nooit. Carrière change. Devin Bisje, dan kreeg je een mailtje van deze. Goh, ik ben weer met mijn theaterprogramma op een paard. Ja. Hoe heet het? Het heet Gedachtenland. Ja, en dat is eigenlijk ook wat het is. De wereld is vol gedachten en tenzen. En eigenlijk twijfel ik in die folder, twijfel ik eigenlijk om van ja, wat is echt, wat is net echt? Hoe kun je dat weten wat echt is? Hoe kun je weten wat net echt is? En als je dan toch net weet dat het alweer een dream of een gedachte of werkelijkheid is, waarom zou je dan net gewoon wat leuks van maken? Dat is eigenlijk in essentie wat toe gaat. Ja, misschien uiteindelijk doet het er ook net aan. Maar de Marie Leeuwen, toch? Precies, ja. En dat laatste is vooral heel belangrijk. Als je erin leeuwen dat iets kent, dan ken het vaak ik wel. Ja, misschien besteedt dit ik gewoon net, maar gaan wij gewoon een mooi miggie. Ja, dan verzin ik die, of Doof verzint mij, of Jorrit verzint mij. En dat ik dan die man achter de bar verzin en dat die man achter de bar die pas weg verzint. Je weet het net. Ja. En dan zit er nog een theorie dat er verschillende universums binnen waar wij meerdere keren niet bestaan. Ja, en dat er nog meerdere dimensies binnen zijn. Dat komt alweer zijdelings komt het voorbij in het programma, maar het is heel speels en uiteindelijk land ik wel op IRD. Hè. Het gaat uiteindelijk ik wel over werkelijke dingen. Als er tijd voor is, dan zong ik daar even een festkoor. Doe had het door dus het solo? Ik doe het solo, ja. Dus ik zet een decorkadel en dan ga ik zongen en ik ga praten. En dan ga ik maar die mensen een hele eigen vrouw in. Dus ik begin in het bos, waar we vroeger hutten bouwden. Van touw en rommel die we op het bouw vonden, werd je dan fikkie stookten. En dat je dan een toverdrank op een fik midden in het bos dan aan het borrelen wien. En dat je oorlog, je boat, nou ja, die dingen. En daar begin ik mooi. En uiteindelijk komt het Safir. Dan moet ik op Oberon een ruimtebus rijden. Met 10 mensen een mars met een oude hond. Nou, en dan gebeuren hele idiote dingen, Jelvi. En aan het eind van de voorstelling, dan land ik weer om op hier. En dan komen we weer in het bos. Dat is eigenlijk wat er gebeurt. Het cirkeltje, hoe zou Louis van Gaal was zeggen. Hoe heet het nummer, was het dwangest? Nou, ik twijfel even een hele... Ik denk dat ik heb één smartlab, hekskreun. Jelvi het programma, dan zit er even een heel idioot stikje in. Ik denk van nou, is misschien wel leuk. Een smartlab, mensen verwacht zit net van mij. Dus ik heb een poging die om het heel simpel te houden. Maar dat lukt net altijd. Ben benieuwd. Live in Oorwien. Wouter van der Wal. Ja. Zit ik een amazing dingetje in? Had je dat leuk vinden? Dus oh. Het leven is als water in een pot. Oh, het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestookt door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Nou, dat lukt wel, toch? In elk geval oh. Het leven is hard voor een zacht gekookt ei. Het doet heel erg veel pijn om slechts een fractie van mezelf te zijn. Oh. Het leven is als water in een pot. Oh. Het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestookt. Door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Ik zat veilig in mijn dop, tot die door het groeien scheurde. Toen verliet ik mijn ei en het nest en kwam tot de conclusie: het leven is niet best. Oh. Het leven is als water in een pot. Oh. Het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestookt. Door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Als een hard gekookt ei, zo zou ik willen zijn. Uitgekookt, een beetje blauw, maar ik ben van binnen slechts papperig geel en rauw. Oh. Het leven is als water in een pot. Oh. Het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestookt.
door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Doch dankzij al dat verdriet en die pijn heb ik geen angst meer voor de hel. Want zelfs het allervaagste vuur zal beter zijn dan mijn kommer en kwel. Oh, het leven is als water in een pot. Oh, het borrelt, danst, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestoken. Door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Ja, door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Ah, jongens, nog een keer. Dank u. Hartstikke mooi. Wouter, kom even deze kant op, want dan kan Senna Black en de muzikanten weer even plak vinden. Zie ik je achter de piano. Kunnen wij nog wel even praten over... Ja, kom hier maar even. En straks dus nog een noemer trouwens. Gedachtenland, nou, hast al een beetje uitlijn hoe en wat, hè, de inhoud van dit programma. Nou, ik had van Mikkel vaker vregen, ohne Elske, maar ik kon oren dat schreeuwen. Hoe gist u dat? Doorst u dat? Maar toen die ik een beetje veromloeken en een beetje in die zelf zitten? Ja, nou net altijd. Het gebeurt soms ook op hele aparte plekken. Dat je ergens midden in een café heel druk en dat dan niet in een zin. Je jaren soms ook wel eens een val hadden van wudden. En ik heb vast een keer in een seizoen dat het leven als water in een pot is of zo. Het komt vast ergens waai, maar het borrelt op. En zo'n vest als dit, daar hier ik echt een reden voor. Want in het programma zochten wij even om een aparte comic relief. Want als dan, je ziet je om een spanningsboog en we hier iets gags nodig. Iets raars, eigenlijk iets heel lelijks. Dus ja, dan ga je het wanen, maar ik maak ook iets heel lelijks. En dan ga je luisteren naar horenmuziek. En dan denk je van, oh, dit is wel een geinig... Nou, dan maak je daar weer een vestje van. Zonder dat je het zelf lelijk vindt. Dat is heel belangrijk. Ja, je moet het absoluut zelf van horen. Ja, je moet het wel leeuwen wat het is. En dan zit er een tekst onder. Ja, ik kan het heel moeilijk verklaren. Maar het komt of het komt net. Het komt soms ook heel lang net. En dan moet je hartst zwaren van, komt het eigenlijk wel? En dan schrijf je weer een versje dat het net komt. Wist wel? Dus het kan alle kanten nu. Fjouwend Wednesday, straks praten we nog even verder, maar dan in ieder geval is de eerste. Ja, ik wil even goed te nemen. 24 januari is in Heijm in de Kampioen. En het is nooit de middag en dat begint om 11 uur. En als ze 3 uur binnen even een kopje koffie erbij, koekje bij, hartstikke gezellig. Volledige programma van 2 keer 44 minuten. En als er mensen binnen die het been hebben en die denken van nou, van nou aan hier of zo aan 8, dan kunnen ze dit heel goed volgen. Jongen, ja. Nee, ik moest ervoor op. Nog een tweede meezinger in het programma, maar die ging je natuurlijk net verklappen. Nee, maar ik een beetje spanning zitten. Goed jongen, kom straks weer bij de weer om. Ik ga weer naar Senna Black, eerste nummer. Klonk fantastisch, wat een stem trouwens. Hi, ik hier wordt gewoon even de visser wie in Barcelona zitten. Elske de Waal had ooit eens in New York nummers kreun. En ik lees het dus toen in Frankrijk zitten. Hè? Ja, in het beroemde Bouir-à-Bois. Sorry. Het is een heel klein dorpje. Net over de grens richting Normandië. Prachtig daar. Dus wie daar nog niet is geweest, het is daar heel erg mooi. En daar hebben wij afgelopen zomer een EP opgenomen. Wij is Do en de band? Wij is Nathaniel, Jasper en nog 2 anderen. Dus dat was geweldig. Maar dat wie ik wel even nedig. Even Friesland uit, Nederland uit. Ja, ik liep al een tijdje met dat idee rond. Om echt, want het was echt een oude schuur van een vriend van ons die daar een huis heeft. En die mochten wij gebruiken om te toveren tot opnamestudio. Dus het was echt een hele, ook wel een beetje risico wat je dan natuurlijk neemt. Want je weet niet wat je kan verwachten. Maar dat is natuurlijk ook tegelijk hartstikke spannend en leuk. En daardoor zijn er ook hele creatieve ideeën uitgekomen. En hebben we echt een week lang gewoon non-stop muziek gemaakt. En daaruit is de recordings of Senna Black ontstaan. Nou, die ben heel mooi. En you het live gelukkig. Normaal gesproken, maar we er een bij zitten met 2 extra nog. Dan had er iets meer band eromheen. Gaan we nog een keer doen. Dat is echt de meeste berekening. Maar welk nummer game nooit aan? We gaan nu The Devil's Arms voor jullie doen. Oeh. Ja. Senna Black! Long ago, little girl went
crossroads. Left a home for the road to where the wind blows. From a hill further on, she saw a county line. Yeah. Up there, a man gave her some brandy wine. Yes, he did. Ooh, I'm just a lonely rider. Ooh, you wanna flag a ride into the devil's arms. The devil's arms. There's an evil charm in the devil's arms. Ooh, yeah. Ooh, yeah. You can run, go ask old Willie Brown. Come along in my car, we can still build a house, baby. Far away in the dirt down by the riverside. Oh, Mother prayed, please Lord, have mercy on my child. Into the devil's arms. The devil's arms. There's an evil charm in the devil's arms. Ooh, yeah, yeah. I'm just a lonely rider. Ooh, you wanna flag a ride into the devil's arms. The devil's arms. There's an evil charm in the devil's arms. Oh, yeah. Oh, Lord, I'm sinking down. I'm down and out and on my knees for you. Come on, acoustic guitar. When praying time comes down, I'll sing the blues for you. Oh, yeah. I sing the blues for you. I sing the blues for you. I sing the I sing the blues for you. Wauw. Al even om te jaren op de recordings. Wat wil je hem eigenlijk? Hoe strekken de ambities? Oh, ik wil nu heerlijk spelen. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, ik heb heel lang heel veel geschreven. En Senna Black is ook echt ontstaan uit een samenwerking tussen mijn vriend en ik. Want mijn vriend David die heeft alle teksten geschreven en ik de muziek. En daar zijn we zo lang al mee bezig geweest. Nou, en dan ga je uiteindelijk besluiten, we gaan een EP opnemen. En nu is mijn eerste grote wens zoveel mogelijk spelen. En er staan al een aantal hele leuke optredens. Dus ik ben nu, ik ben ook alles gewoon een beetje zelf aan het doen. Succes hebben, de gasten management, een label, al dat soort man. Nee. Vooral just do it yourself. Ja, eerst gewoon maar lekker muziek maken. En ik bedoel, ja, dat kan altijd nog in de toekomst komen. En nu eerst had ik gewoon iets van, ik wil gewoon lekker muziek maken. Ja. Maar goed, dan was ik een podium aan. Ja, zeker, ja. Maar er staan al wat dingetjes dus. Dit is net even een projectje, had ik het idee. Dit is echt wel even voor de toekomst. Ja, zeker. Ja. Het is echt een beetje een nieuwe. En ik heb ook heel lang nagedacht van, ga ik een artiest, ga ik een nieuwe band beginnen? Of blijf ik toch de oude dingen doen? Maar ik voelde toch wel heel lang dat gevoel van, ik moet echt een eigen ding hebben. Ik heb lang gestudeerd ook aan het conservatorium en veel ideeën gehad, veel ontwikkeld. En nu is het echt tijd om de wereld in te shinen. Waar is Senna Black? In die eigen holle? Ja, Senna Black. Senna staat voor waarheid.
En eigenlijk heel erg voor de lichte dingen in het leven. En black staat eigenlijk best wel voor de duistere dingen in het leven. Dus ik ben van persoonlijkheid eigenlijk best wel heel erg vrolijk en spontaan, hoor ik meestal wel. Maar in mijn muziek heb ik toch wel een beetje een ander kantje Dark side. zien. Ja, zeker. Dus dat is Sanne Black. Ik hoop die nog heel vaak weer om te krijgen, Jere. Zullen we nog hier nummer doen? Ja, dus When You Lose Someone. En dat wordt ook de single vanaf volgende week. Dus en op 20 januari dan komt de EP uit. Dus... Is dat bereid? Ja. Live in Noorderwind, Sanne Black. Every now and then you think, couldn't it be easier if you would try? To dream away and disappear when it's just too hard to get by. You don't have to be afraid, you don't have to feel this way, 'cause your mama will always love you every hour of the day. You don't have to be sad, you don't have to feel so bad, 'cause your mama will always be there when you lay broken in your bed. When you lose someone, when you lose someone, you cry. Oh, when you lose someone, when you lose someone, you cry. Every now and then you think, maybe you could change the past. Take the world on all over again. Another life, another go, a whole new way. You don't have to be afraid, you don't have to feel this way, 'cause your mama will always love you every hour of the day. You don't have to be scared, you don't have to feel so sad, 'cause your mama will always love you when you lay broken in your bed. When you lose someone, when you lose someone, you cry. Oh, when you lose someone, when you lose someone, you cry. You can always run to mama, share your tears with mama, mama. Anytime you need to cry, you can always run to mama, share your tears with mama, mama. Anytime you need to cry, baby. Oh, when you lose someone, when you lose someone, you cry. Oh, when you lose someone, when you lose someone, you cry. Dit is een hele Miguel Piekenvel en ook krijg ik het wel. Nou, dankjewel. Blij dan af jouw roer is. Kan geen bijkomen. Dankjewel. EP uit, plan genoeg, erbovenop dus, do-it-yourself mentaliteit.
Yes. Dit mag toch gewoon lukken? Het moet gewoon. Het is al gelukt. Ik sta hier. Ja. Vanmiddag. Goed zo. Trok je. Zeker. En waarom komen? Ja. En dan met de hele band. Zeker weten. Is dit ergens in kwart nog op het podium Friesland of je dat nog een beetje ver weg voorlopig? 27 januari. Dus een benefietconcert. 14 februari in Groningen. Even site, Facebook. Hou de site in de gaten. Ja, www.senneblack.com. En dan Wat wil je nou nog meer? hoor je het wel. Zeker. Pianist, gitarist, dankjewel. Senna Black. See you next time. Tot de volgende keer. Heel mooi. Goed. Ik ga nog hier een muzikaal eindakkoord. En die jou ook hier toen Wouter van der Wal. Wouter, mij de 24e dus in de agenda. Haim, de Migjes. En daarna volgt er nog volle meer. Daar volgen wel meer. Ja, dat is Als al data over plakken of maar het nog komen? In maart is sowieso 2 en er komen nog wel meer. En er zijn wat opties die het hier bestaan. Als mensen nou denken van, goh, wat leuk, bel je maar, want ik wil wel spelen. Facebook, site? Ja, facebook.com/wonderenwouter heb ik hem. Wonderenwouter, oh, dat is wel leuk. Want anders dan kreeg ik al getallen en nummers. Dus op een gegeven moment dan ga je ziekje van wat is nog beschikbaar. Nou die, of woutervdwel.nl. Wat wil je nog meer? Wat wordt je laatste nummer? Nou, ik ken nou dat het laatste wordt. Ik ga toch dwan. Het is een van de wat rustigere nummers van het programma. En maar ik denk ook het eigenlijk neemt, hè. Dat was zonder titel. Ja. Wouter van der Wal. Hij staat op je stoep, de waarheid die klopt aan. Laat zich niet negeren, blijft volhardend staan. Je staat daar en vecht als een leeuw voor zijn leven. Maar het helpt je geen donder, het bericht wordt gegeven. Tegen een einde helpt geen fantasie, als een toekomst vervliegt, maakt die plaats voor verdriet. Tegen een einde houdt geen droomwereld stand, het verhaal is besloten in een doodstil verstand. Dus je kruipt in een hoek van je hut in de boom, om daar te gaan schuilen in je prachtigste droom. Maar dan klinkt er gehuil en de touw laat het tril. En al wil je het niet weten, toch blijft het niet stil. Want tegen het einde helpt geen fantasie, als een toekomst vervliegt, maakt die plaats voor verdriet. Tegen een einde houdt geen droomwereld stand, het verhaal is besloten in een doodstil verstand. Staat ook op jouw stoep. De waarheid eens klopt die aan. Laat zich niet negeren, blijft volhardend staan. En al droom je een wonder, is daar niets aan de hand. Geen reden voor zorgen, geen reden voor angst. Tegen het einde helpt geen fantasie, als een toekomst vervliegt, maakt die plaats voor verdriet. Tegen een einde houdt geen droomwereld stand, het verhaal ligt besloten in een doodstil verstand. Voorgoed afgesloten ligt het boek in jouw hand. Wouter van der Wal. Goed weekend. En we door weer live. Hoi!